verpakkingen te sluiten. Ze zijn allemaal aangehouden. De politie had vanochtend gesprekken met de krakers, maar ze weigerden alsnog de pier te verlaten. Kort na 12 werden tientallen ME-agenten ingezet. Die operatie trok veel belangstelling van dagjesmensen aan het strand. Het residentieorkest zegt dat een boekhouder €75.000 heeft gestolen. Volgens het orkest blijkt dat uit het jaarverslag. Er is aangifte gedaan van diefstal. Het orkest zegt dat de boekhouder al was ontslagen, omdat hij een handtekening onder een werkgeversverklaring had vervalst. Het verdwijnen van de €75.000 gebeurde in een tijd dat het orkest flink moest bezuinigen en orkestleden gedwongen werden in deeltijd te werken. 2 mannen die zich misdroegen tijdens de bekerfinale Ajax-PEC Zwolle in de Kuip hebben zich aangegeven bij de politie. Deden ze een half uur nadat de politie hun foto's op internet had gezet. Het zijn een man van 25 uit Hoofddorp en een 21-jarige man uit Apeldoorn. Dan het weer, geregeld zon, maar ook enkele buien, mogelijk met onweer. Het is vandaag maximaal 25 graden. Dit was het NOS Journaal. Het Frieskenijs bij Omroep Friesland. Bij de bron in het zuivelfabriek van Friesland Campina in Gerkes-Kleester is 2,1 miljoen kilo ties verlenging. Dat is niet correct bekendmaken op een passenconferentie. Ik verleer het bedrijf 1,6 miljoen kilo molken. Hoe groot de skeer daar toch is net duidelijk, wel dat het om een heeg bedrag gaat. De brand in het zuivelfabriek begon verleden week dinsdag en wie pas na een paar dagen uit. Vooral de opslag van het fabriek werd getroffen. Er binnen hier flink meer auto's stellen in Nederland. Doch blikken uit de cijfers van de stichting Aanpak Voertuigcriminaliteit. Landelijk luidt het al stellen auto's leger als verleden hier in dezelfde periode. Alleen in Nederland is er sprake van een grote toename. Dik 300 auto's binnen stellen. Dat is haast 20% meer. Dik een derde van de stellen auto's is weer omvoen. Zijn zo'n 20-jarige snitser die het pissende vrouwje misbroekte, is in heger beroep 4 jaar cel eerste van 1 jaar onder betingst. De man sloeg tussen 2003 en 2013 op verschillende festivals en evenementen. Hij verkreefde 8 vrouwen en rande 4 aan. Hij werd in november verleden jaar aangehouden. De man kreeg in maart dit jaar 2 jaar celstraffen van 15 maanden onder betingst. Het Openbaar Ministerie ging in heger beroep omdat hij de straf net heeg genoeg vond. De gemeente Ljouwert waarschuwde dat er net meer zwom voor de kin in de Grutte Wielen bij Ljouwert zien. Het wetter is blauw-allig voen. Om beziekers te waarschuwen binder Boordendeel zet. Het waar, er is zinnen van de middag bij een temperatuur van zo'n 24 graden. De wind komt uit het westen en het noordwesten en die wind is zwak of matig. Wat meer de provincie in, kinderen van de middag en buiken vallen. Morgen laat de temperatuur tussen de 23 en de 26 graden. Door daar is het droog, jongs en nachts is er kans op reën en tonger. Noffelijk fietsen door bosk en dun. Genietjen op terras of strand. Dat is een dai-arrangement van Doeksen. Naar Skielge of Vlieland. Al vanaf zo'n een hele euro per persoon. Even ertussenuit in een hele orenvraat. Zoek op rederij-doeksen.nl. Ray, voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Binnen jouw extra op ziek naar dat ultieme simmergevoel? Kom dan naar Weensum, want daar binnen komende sneur de Frieske kampioenschappen Vierleppen. Vierleppen, dat is sportbeleving op heeg niveau. Mooi mogelijk maakt het er ook ROC Friese Poort, haatsponsor van het Fries Kleppersboek. Het Fries kampioenschap Vierleppen in Weensum. Dat willen jullie dan net missen? Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië, al voor €499. Bij Dalstra Reizen, kom je het beste uit de bus. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hij hebben. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jerveer. Werktijd in rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze tiegezinnige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Kom nou naar de home-roaming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot part van onze enorme collecties binnen Alprijs, maar kwartings die te opbrengen kunnen, op maar liefst 68%. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo.
Je kan de Aigo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Zie maar gauw even bij Tolman, Galama of Strikpeda. Het is geen toeval meer. Lidl is door onderzoeksbureau GFK voor de 4e keer op rij uitgeroepen tot beste supermarkt in groente en fruit. En om dat te vieren, deze week mini-smaak trostomaten. 500 gram voor maar 49 cent. Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Joride al 14 een Aigo van €129 in de maand bij Tolman, Galama of Strikpeda. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritter of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Zorg op wecycle.nl/Leeuwarden. Het roze van de wien. Varre, maar een broes van de kop. Van scootievaartochten en orensiegel en groepsevenementen van hier nog meer dagen. Recreatiepark, Wettersport en Partycentrum De Kuilart in Koudem. Ek voor relatiebeheer, personeels- en familiefeesten. De Kuilart, dat alles mogelijk is. Meer informatie? groepsevenementen.com. Ontjen op De Kuilart in Koudem. Hallo, lekker zeg. Bennerie de boer, goed en het joer. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hilkema en Haima. Simmerie Friesland. Bij Roelof Lausma en Tiete Seyts. Het is zo, minuut Noord-Waan. De grote aas van de IFK's die maakt zich haar op voor de start op de Tjoekemar. Waar gaat er Joet mij de winst onderhaal? Dat jij je in Simmerie Friesland. Ja, normaal gesproken lezen de scootjes om deze tijd heen en kleer om los. Hoe ligt het tot Joet geld? Nou, als je bent mooi rustig rond inschillen, dat kunnen we al. En dan maar constateren wie onze IP's en dan eens even stekt de zinnen. En dan valt de wind eens even met wat voort. En dan scoot er weer een wolkje voor. En dan haalt de wind eens weer wat aan. En dan draait de wind eens wat. En dan had op het startskip gaan we besluiten, jongens, ja, het willen net helemaal om een goede start erin te krijgen. Dus we stellen het even uit. Dus we lezen hier al een mooi lekker in het centje. En ze noemen dan een siegentje. En te wachten dat we een start krijgen.
Die prachtige zomer, wat was het toen heet? Hoe is mogelijk dat is? Uitkomt in 2014, want het past heel dol bij de simmer die we nou beleven. Zip, wie je dit? We beginnen eens eventjes naar je verslagjouwer die wij op paard stuurt had. Remco de Vries, goeiemiddag. Goeiemiddag. De Hemrik, maar net in jullie jouw het, hè? Nee. Net op het bedrijfsterrein. Het zo wordt altijd dicht in de buurt wijzen. En dat valt in de provincie zelf te beleven. Waaronder ik hier op een Hemrik. Want hier is binnen eens de voorbereidende schermutseling. En zoals je ze kennen voor de Turfdagen op Appelskeer komend weekend bent waande. Er ben skippenonderwijs naar Appelskeer daar. En die hebben hier even gestopt. En ja, er is nog de chef van mij. Maar ik heb even een van de organisatoren van die Turfdagen in Appelskeer bij me. Lenzen en die achternaam nog een keer. Leunge, ja, die kom ik net al te vaak zien in Friesland. Wat heb je hier bij het Eindijns? Nou, het is dit jaar de 40-jarige bestaan van de turfroute. En we hebben gemeente om de turfroute wat op te luisteren met een aantal schepen. En we hebben heel veel schepen nu opgeroepen om te komen naar de turfroute. En de mensen laten zien hoe mooi en hoe nostalgisch dat er allemaal uitziet. En we hebben schepen van tjalk en scootjes, we hebben opdrukkertjes. Die komen van heijn en ver. De meeste komen wel uit de provincie Friesland. Maar die gaan allemaal naar Appelscha toe om daar de turfdagen te vieren 9 en 10 augustus. En ben het al je skippen niet ergens vroeger ik wel in Appelskeer winnen? Of zit er ook wel gewoon oudspul bij wat misschien wel voor het eerst in Appelskeer een omkring te zien is? Ja, dat weet je nog niet. Omdat natuurlijk diverse schepen door verschillende eigenaren zijn geweest. Maar we weten wel dat de Rot en ook de familie Bakker vroeger gevaren hebben op de turfroute hier zo. Om mest en turf weer terug te nemen naar de provincie. En dus die hebben wel ervaring. Dus we hebben de ervaringsdeskundigen aan boord. Ja, want de schipper van de Rot zit naast. Dus daar komen we letterlijk in het programma nog even aan taal. Dan steen hier ik bij turfijns. Pakken ze zo'n stuk turf in je hoorn. En dit is een ouderwets blok turf, hoe je het ook? Ja, je hebt hoogveen en laagveenturf. Dit is dus een hoogveen stuk turf uit Vogeloofveen. En die wordt weer teruggebracht die is even geleend door de Rot. En we gaan toch eens zien de mensen laten zien van hoe het nog vroeger ging op zo'n schip. Wat er allemaal gebeurde. We gaan de schippen opladen met turf. En die worden naar Appelscha gebracht en die worden daar weer afgehaald. Ja, je ziet met thuis hier neem ik gewoon normaal sprutsen. Het is volle turf nederig. Het is hier hartstikke warm. Je hoort niks te stoken. Nee, dat klopt. Maar dit is heilige turf. Die gaan we heel lang bewaren. Turf met een aureooltje, moet je naar zeggen. Dus. Maar dit is een skip wat er vroeger is verbroekt werd. En ik zie dus opdrukkertjes. Ik zie er een houten skip erachter. Wat is dat? Ja, nou de opdrukkers die werden natuurlijk vroeger gebruikt toen de mensen alleen maar een zeil hadden. En er was geen zeil. En dan werd er of in de zeil gelopen. Er is hier nog een jaagpad hier bij Lippenhuis, een ouderwets jaagpad. En als de wind weg was, wordt het afgetrokken door de man of vrouw of door de kinderen. Of er waren een opdrukje aan de achterkant. En die drukte het schip op. En dan gingen we toch iets sneller richting de bestemming. Ja, ik kan me vaststellen, die turfveert, dat je er bij Del Rio of terug in varen. Er bin nogal wat jem. Als ik zeg maar, je iets een schippervier met de familie aan boord. Dan zoek als familie best balen. Want dan weet je gewoon, dan moet je in spier. Ja, dan moet je behoorlijk in spier. En u mag wel even proberen hoe het gaat. Hè. We hebben de aankomst van Oosterwolde naar Appelscha hebben we een scheepsjager staan, Auke Winters. En die staat daar paraat om een aantal schepen te gaan trekken op de ouderwetse manier. Er is ook de enige scheepsjager volgens mij in het noorden die een penning heeft en die mag doen. Dus dat is wel heel leuk. En de mensen mogen ook meevaren. Moeten ze wel de schipper vragen. Maar vanaf morgen gaan we varen op de Hemrik richting Appelscha. En zal de kolonne die wordt via de Tjonge nog aangevuld met een drietal scootjes en opdrukkers. En de snikker van Donkerbroek komt ook nog langs. Dus die liggen Donkerbroek die wachten op ons. En de lichtgoldschepen in Appelscha natuurlijk te wachten op ons. Ik denk dat het wetter hier aardig naar de kant heen klopt. Ik bedoel, zag wel een skip met zo'n lits kanaaltje. Je kent het wel. Ja, maar goed, wij zijn natuurlijk wel beroepsmensen. Dus zich dat probleem... het lukt wel met de opdrukkers. Dat de jongens een beetje weer uit de keer gaan. Maar goed, we hebben wel sluizen. En dus het verschil, het water gaat van hoog naar laag. Maar het is wel heel leuk om te zien dat er zoveel schepen hier aanwezig zijn. En iedereen die kan de komende dagen zien hoe leuk het is om met zo'n schip door zo'n gebied te gaan. En een beetje een vader, een promotie voor het feest aars natuurlijk in Appelskeer. Ja, dat is natuurlijk ook de aanzet geweest om te zeggen van ook richting Gorredijk van... We liggen tussen elkaar in, we moeten elkaar meehelpen. En ook de stichting Nee Compagnons, maar ook de provincie die heeft ons geholpen met het Friese Merenproject om te laten zien van hoe mooi de route hier is. En die is gewoon heel mooi. Heel veel beschippers die kennen het niet, maar je moet hier heel langzaam ook de dorp omheen. Het is gewoon heel mooi. Nou, en wat ook heel mooi is, binnen die skippen dit je lezen. En daar zullen we haast nog even wat aandacht om besteden. Want daar laat je een soort oudspul. En oude skippen, daar zitten vaak mooie oude verhalen erbij. En die hoop ik haast te hebben.
I think the world is amazing. I think that life can be great to us. Sometimes the future is blazing, baby. I always like my dinners at 8. One day you're drawn in a gutter. Next day you're out in the sunshine. You better step out and utter it all before you break down. Be strong. Come along. Get out in the sunshine. Get out in the rain. Get out in the open, and you will be happy again. Hey, little boy in the corner, why don't you get up and reach for the sunlight? You need some positive thinking. So hop along and have fun. Hey, come on. Get out in the sunshine. Get out in the rain. Get out in the open, and you will be happy again. Sometimes you're down and your head spins around. You reach for an answer and you have to survive. Just pick out a small thing and you make it feel light, make it bright, make it shine. Get out in the sunshine. Roberto Giachetti in de scooters en we gaan rap naar geld, want de start is hartstikke. Ja, dan hebben we nog een 34 seconden rond de start daar. En dan gaan we rustig op wij naar die startlijnen en het is heel mooi waar. Senne komt, Wien even voor het wolkje ervoor, baf, Wien. Dus dat is natuurlijk prachtig mooi. Daar kan je natuurlijk op inspelen. We zagen ineens, krijg ik een dikke vlaag bij Jeroen de Vos erin komen. Maar we pakken de startlijnen gewoon even. Dan is het nog een 15 seconden. Dan leidt onderin leidt Eerste Maar. Die leidt bij de pin, om het samen te zeggen. Die leidt dus onderin bij die start. In de midden leidt een Jelle Talsma, de Raderhoek. En is er dan in over de startlijnen? Nee, we zorgen nog steeds heel mooi dat ze er alle keer onder liggen. Zeker Heerskop leidt ik wat in de midden. En je boppen in leidt dan de Emanuel. En dan onderin leidt Arend Westerboer. Die leidt helemaal bij de pen. Die gaat als eerste over die startlijnen heen. Daarna lijkt het wel een zeker Heerskop te wijzen. Maar die leidt in de midden. Eerste maar leidt dan wat heuger als Arend Westerboer van de Gediek. Daartussenin leidt dan Erik Jonker met die jonge Rijn. En dan justjes achter zeker Heerskop. Daaronder daar leidt dan Jelle Talsma. En de Raderhoek die bij Boppa Jelle Talsma leidt. En dan zien we dat de Emanuel hier het bakboord bij die boppen wie ze start tonnen bijgong is. Maar de start in de bakboordslag is vrij skraal. Is weer vrij skraal. Dus dan leidt het er weer wat stuurboord in. En dan denkt Emanuel, wist wat, ik een mooie stuurboord voort. En achter in dat veld, ik onder al die bakboordskippen, leidt Walter de Vries voor Sleert. Die juist eruit voelt. En die zie ik dat stuurboord slagje nou op. De Grietse Ulbus. Grietje Obus, die gaat hier ik bakboord, maar die lijn heel lijn achter de Emanuel van Marijn Alsthoorn. Ik bakboord voort, daarvoor leidt dan Robert de Jong. Die hadden een op- en delbaan, dus een gate. Niets krijgt versleten ze nog voor de start nog even het spreadertontje, even een libietje. Die zien nou ik Willem Zwagen, dat die de stuurboordslag pakt achter Makemdel.
En zo Steven Arend wist de boer op bij naar de vaargeul. Bij de volle heuger, ik in diezelfde slag, zeker heerskop en de raderhoek. Maar hoe komt dat dan straks uit? Boppen in die maar hier. Is de slag in de maar beter? Of is de slag dadelijk stuurboord bij de geul naar die boppen wie ze tonnen daar wie matten ik bakboord om, tjen het klokje. Ik vrouwtje Meijer draait nou stuurboord voort. Maar het is een heel lang cruiserak natuurlijk. Van de morgen hebben we dat ik jongen. En dan zie je het eens uit. Wie lezen nou op? Zelfde koers als de boppen wie ze tonnen. Sjok eens even naar Marijn Alstoren. Ja, dan ligt het hier toch een beetje bij de tonnen stuurboord voor te zien. Die zit een helemaal onder diep in de maar. En een sjok naar Arend wist de boer. Die een bakboord op bij naar de vaargeul, naar Igne Bregeta. Dan lijkt het dat toch het slagje van Arend wist de boer wel eens ietsjes kwatter wijzen te kennen als de slag die Marijn Alstoren doet. Maar ja, die had wel de vrijheid en de vrije wien. Wiels hier nog midden over de maar. Even een Chesterwolkje even hingend en in die middenbaan zit ik voort even weer mooi wat wien. En dat had Makkem krijgt het wat in de gaten. Jelle Talsma die hier het ook al wat in de gaten, maar die kan er even wat moeilijk bij komen omdat Makkem daar ik draait. Die draait er misschien haast een beetje wat van de kop, maar dat maakt niks hier lijf wat voor. Jelle houdt dan de fok even wat losser, zodat het er net onder komt in elk geval. Maar zo komt vrouwtje van de jonge Jasper komt wel onder het tuig voor Makkem te lezen. Omroep Friesland, Simmer in Friesland. On the streets and you can't escape the heat, but your heart can feel that beat, so you get up off your feet. Ain't no mountain you can't reach. Grab a star and make a wish. We celebrating and we waving all our rags. We are united even though we different flags. We all are one voice, one heart, one soul. Once we set that goal, you know we gonna start.
Santana featuring, dat betekent dat hij mooi die Wyclef Jean en Avicii, daarom Jaito. Nou, dus Tjoekemar is het, Joert. Je binnen haast al die marten beginnen niet te verslaan. Maar het is spannend geld, hè, want ze zijn echt los. Ze zijn zeker los. En dan zei ik, dan hebben we de start. Met de wien in de start nog even rustig weer. Hing het er even een tjuster wolkje hier even uit het Tjoekemar. Zit verder geen rijnwater in, maar wel wien. En die wien, die brengt eerste maar hier dat misschien wel eens eerst in de gaten. Want die doet zwier stuurbord achter zeker heerskopdel. En dan vliegen ze omhoog. En dan komt Erik Arend Wester de Boer. En dan had deze skippen uiteindelijk de tonnen een beetje oerzield. Dan komen ze mij een knik op een scoort. Maar gong op die tonnen oorzetten. En dan dat binnen Arend Wester de Boer eerste maar. En zeker heerskop die nou de smarige wien van Arend Wester de Boer krijgt. Dan leidt Arend Wester de Boer een hele scheeplengte voor eerste maar. Eerste maar leidt er wat onder. Maar ze kennen de tonnen met gemak oorzielen. Dan in het middenmeer de Raadroek, de Strieder en Jeroen de Vos. Ze lezen alle keer in die stuurboordslag. Maar Dissen die maakt nog een kwartklapje bakboord opheljen. Maar die Arend Wester de Boer en eerste maar, die had zat de guy te pakken. Die had gewoon mee geroemen scoort op bijna die Boppenwiese tonneta. En dan kan ze hem stuurboord aan. Alleen dan maakt hij hem wel heel skraal dadelijk ronden. En daar zit dus achter Sikke Heerskop. En daarachter Sikke Heerskop zit dan Tony Brundel. Maar die krijgt hem natuurlijk ook volle smarger omdat die in de uitschieten wien van deze drie skippen zitten. En al die oren, die lezen vol het jipper in de maar en die maakt het bakboordslagje nog opheljen. Het liep eerst even dat misschien een Strieder, een Raderoek of een Jeroen de Vos eventueel nog, omdat we bakboord ommaakten, nog een bedreiging bakboord wijzen koer. Maar ik hield niet krijgt al een beetje om Marijn Alstorens, jongen, dat de wien daaronderuit, ja, dat je uiteindelijk net heel skraal op de Boppenwiese tonnen aankomen. En dat blikt nou ik wel Arend Wester de Boer, die starten is. Een bakboordslag naar de vaargul bij Igne Bregenta, kan dan nou stuurboord met gemak die Boppenwiese tonnen aanzielen. En dan wordt er ook even roppen bij Sikke Heerskop. Die ropt naar eerste maat, die zei, je wil ik net dat draaien. Maar eerste maat die zit bij de tonnen en die draait. En dan maakt Sikke maat erachter del. Want uiteindelijk draait dan eerste maat naar de bakboord aan. Maar ja, lijkt dan nog net Hulendal vol. Maar in elk geval, Sikke, die kan een crack dat gotje nou nog inpikken. Maar natuurlijk even wat via de troszielen. Ja, en dan ben de Raadroek en de Strieder daar. En die lezen dan bakboord. En dan maakt zeker natuurlijk een eindboet nom om dat gotje wordt vrij te varen. Get nou trodden in. En dan sluit de Raadroek uiteindelijk misschien wel omdat hij de gong te pakken had. En zeker moet het nog oppikken. Pikken die het derde plakje. Maar in elk geval, dat is dan net Strieden. Want de Strieder, die zit er voort achter. En dan krijgen we een lieds gotje. En daar is Jeroen de Vos en de jonge Rijn, Erik Jonker. En daar leidt ik... nou, dat kijk ik nog correct even net zien. Want ik dacht even dat misschien Jelle Tolsma daar wel leidt. Nee, daar leidt dan... even zien, dat is Walter de Vries en Makkem. Dat slagje uit de middenwijdingen hebben. Maar die kunnen dus net in het voorveld komen. Dat is uiteindelijk is dat Arend Wester de Boer. Eerste maar... En dan liep het op noodstijd Michiel Kalsbeek. En dan leidt Sikke Heerskop Bolly Jusjes Heuger. Maar dan leidt uiteindelijk derde Strieder Ikkelwen Jonker. Being beat up and battered around. Being sent up and I've been shot down. You're the best thing that I've ever found. Reputation's changeable. Sick
een succesvolle combinatie wenst had van bekende artiesten bij elkaar, dan is dat wel de Traveling Wilburys. Handle with care, wie dit. Som iemand zijn. Dat je een pap komt. Long once you get going. I thought it was a little fish. Simmer in Friesland. Crypto-paspoort. Het crypto-paspoort. Nou, je hebt hem nou al voor de derde keer gehad, hè, Leuk? Ja, de derde keer. En ik weet niet of hij heel dreig is, maar je kunt vanzelfs reageren uit je Twitter. Dat keer dan via de sms 0620 499 Heb je nog net echt helemaal het idee, dan draaien we gewoon nog een keer. Nou hebben we je mij erop gebracht. Komen die giele vogels er nou vol als net waai? Ja, het is dus een cryptische omschrijving van een vakantiebestemming. Weet je dat? Dan keer dat sms. Ik zou het krijgen al mee. Je kunt het ook mailen naar pas@omroepfriesland.nl. Heet goed, dan, dan maak je kans om het dan in de finale om 11 verjouden. En dan doet hij zijn quizmaster, Tite Science, die leest die vragen dan weer even voor. En dan zie ik weer 2 kandidaten nu. En ja, dan kun je dus, als je winnen, die prachtige slippers winnen. Hè? Ja, en ik geloof dat dat net een hele grote toer is. Ik zeg aan het aantal goede insturingen dat we nota binnenkrijgen. Maar ik ken nog een heel soort bij. Dus ik zou deze griepje gewoon pas@omroepfriesland.nl of sms 0620 499 Kijk nog zo'n andere wedstrijd, hè? De Scootjepool. Scootjepool, vanzelfs. Ja, en dan ziet me juist er op die superwaars die vanzelfs bot betangelen in het keertsen, de freulen. En dan kan het samen gebeuren dat wij helemaal geen tijd hebben om de winnaar van de Scootjepool van Juster dus bekend te maken. En daarom dat we dat nou, de zielerij in Starem, Iskje IJzema van de Lemmer, die ziet er of heel goed bij, of die ziet er het eerste bij. Maar dat is in elk geval de winnaar van de Scootjepool van Juster. Iskje IJzema van de Lemmer krijgt die prachtige simmer in Friesland badhanddoek. Alsof er iets open gaat, iets wat er nog niet
Open je ogen van Bluff. We gaan naar de Tjoekamar, naar Geltio. Ja, en dan ben we bij die onderwinse ton. En omdat het een gate is, daar lijkt dus de gate. En dan kan je ook kiezen welke je pakken wil. Je pakken de stuurboord of je pakken de bakboord onderwinse tonnen. En dat is uiteindelijk Arend Wester, de boer die voorop leidt. Die pakt in mijn optiek de juiste. Wat is hetzelfde slagje wat er uit de start ik wij die. Dus uiteindelijk onderuit de Maarwij, dichterop Igne Bregen, dan naar de Vaargul en dan weer omheug. Ja, en de Striedber, die leidt er ik heel goed bij verzeld. Ja, die denkt van ja, dan kan ik daar wel invaren waar achterom gaan. Dat doe ik net. Ik pak de oren. Maar we zien hoe dat dadelijk uitkomt. Maar in elk geval, zeker Heerskop, die had de eerste maar. Die nou ik het vlagje erin had. Ik nevens me, dat denk ik zijn zeker. Want ik ga voor de rest er niks Barends jongen. Maar zeker die kwam daar ik op datzelfde hoekje. Die door diezelfde slag nou achter Arend Wester de boer. En dan eerste maar. En datzelfde slagje doet Jeroen de Vos en Maak hem ik. Dan over de orenboeg, daar hebben we dus de Striedber, de Raderoek en de Jonge Rijn. En dan gaat ik Walter de Vries in. En dan liep het er ik op dat Tony Brundel daar ik heen gaat, want die kan uiteindelijk daar net bij komen. Want daar leidt vrouwtje, die leidt mij de jonge Jasper. En die liep het ik die kant wat op te gaan, een beetje op te sturen. Ja, en dan kan je hem er net verdeld sturen om die oren tonnen te pakken. Dan wil je dat misschien wel willen. Robert de Jong, die pakt dan van het Sisfield uiteindelijk de stuurboord. En dus Tony Brundel en de jonge Jasper en Walter de Vries, die pakken dus uiteindelijk de bakboord wij vanuit het wedstrijdveld, jongen. Achter Robert de Jong leidt dan de Emanuel. En dan leidt Willem Zwager. Ja, en ik weet net, Jordan Gritsie Obers, de Go. Die leidt, de namen zei het misschien al. Die truwt al die oren wat aan, want die leidt weer heel dol achterom. Die kan er net bij komen. En wat je ik een beetje heel beroerd uitleidt, of inleidt, dat is dan Jelle Talsma, mij de jonge Jan. Die natuurlijk ook in het vaarrijn van het klassement leidt. Maar die leidt er Joert dus heel net goed bij. Die zal dan zeker nog een inhaalslag maken. Die gaat net als mijn optiek wel een beetje naar de goede tonneta. Maar hoe dat dan dadelijk verder in het veld uitkomt, dat maken we misschien. De Grietse Ulbers die is ontziek in welke kant het erop zil. Pak ik de bakboord of de stuurboord. Maar dat is in elk geval de hekkensluiter. We gaan even naar Skippen die het mooi wat oors ondergang binnen als wedstrijd Remco de Vries is in Hemrik. Die kan dus de helder bij praten, Remco. Klopt. En misschien jij hem op de achtergrond iets ploffen, een motor. En dat is Dirk. Dirk is een opduwer. En Liet Skipkes is maar dit. En krijgt ervoor leidt de rot. En de skipper ervan, die heb je bij me staan. Koos Vullings. Het skip komt uit de Rottevallen. We zullen hem even aan boord, Koos. Ja. Maar even naar het voordek daar. Dat stapt het makkelijkst. Zo. Even bij het zwurtje. Zo. En dan weer on dek. Dat kan ik wel jaren, want als ik hier een beetje stamp. Dat is staal. Ik heb hem met klompen. Dus ja, door jou, maar dan jij het goed. Tje, dat is ouderwets ijzer. Want dit is, het goed is, het eerste ijzeren scootje dat er hier gebouwd is voor z'n 4 naaien kennen. Je komt van de Rottevallen. Hoe kom je hem hier? Want je hebt dit skip een relatie met de Opsterlandse Kompionsveert met die turfroute. Ja, de Rot heeft vaker in de appelschier wist naar de turfdagen, maar de oude eigenaar nog. En zij is eigenlijk ook de contacten bleun met de ploeg deren. Van, nou, we hebben nou een nieuwe eigenaar, dus de Stichting Vreugde van de Rot uit Rottevallen. En die bent toch weer uitnodigen van wil je dan toch komen. Nou, zat we bij onderwijs. Maar het skip ik officieel dienstdienen op deze veert? Want ja, de Rottevallen leidt wat uit de richting natuurlijk. Het leidt wat uit de richting, want eigenlijk is het gebouwd als buurtschip van Rottevallen naar Lauwerta. En daarna had er wel nog Fiske, dat wie eigenlijk los van het, wat er verbouwd is. En als hij hier ooit vier had, het is best wel, maar als het meer in de sfeer van het Ruud toen, zoals hij nou is, hier bij Delgong. Die ziet een pot in Friesland en dan heb je dat meer recreatief. Ja. Nou is zo'n scootje zeker in die tijd neem ik gewoon is zonder motorbouwd. Ja. We hinten zijn hier hoor. Had je hier zielen worden. Nou ziet er aardig wien, dan denk je het nog wel, denk ik. Maar het is wel een scootje wat je een aardig werk van haat je en is omkreet een varen willen. Ja, dat klopt. Als je hier bij wel zielen was van pad hierheen gaan, maar dan moest je gewoon gelok hè. Nou, de vorige keer had Pieter achter zitten, maar een opduwen. Dus dat was voor mij ook de eerste keer van hoe werkt dat dan. Maar dat werkt uit de kunst. Alleen ja, die motor zit gewoon 3 meter achter die. Dat is even wennen, maar 4 gaat dat prima. Ja. Dan gebeurt er niks met deze kloten. Ik heb al kloten volgens mij in mijn hoorn. Dat klinkt wat vreemd voor mensen die net uit de skipveert komen. Maar lees maar eens uit. Wat is een kloot? Nou, dit is dan als het zeil heesten wordt, het grootzeil. Dan gaat de gaffel omheen. En omdat het touw wat er als het ware bij de mast gaat,
Na het jackiebloed zitten er van die baltjes op, waar een gatje in zit. En daar zitten touwen doorheen om die klauw van de gaffel bij de meers te houden. En dan rolt dat gewoon. Ja. En hier heb ik voor de voorkant van de touwens van de zeilen. Er zitten ook lietsreklootjes om bij deze. En die rol je dan bij de meersdel om te zorgen dat het spul wat noffelijk naar boven tagiert. Ja, en aan de grotere scootjes heeft er meestal ik nog iets om de een lier bij. Ja. Maar die hebben hier het neder. We doen hier alles op een hoorn. Dus met touwwerk en op een hoorn. Het enige wat hier met de lier gebeurt, dat deze mest is bovendeks draaiend. Het is geen contragewicht. Dus hebben we voor op plecht, op de kop hebben we een lier. En daarmee draaien wij de mest naar beneden of omheen. En als dit dus in die het oudste ijzeren scootje is, kist ik ergens onchen dat ze nog wat aan het experimenteren zijn. En ben er nog zaken weet je, van zeggen van hey, dat hebben ze uitvoeren en dat is misschien later, zeg je dat in die duistere scootjes net meer waarom? Of hier ze klikken in één keer goed? Nee, deze is, gewoon zit het nou de eerste die in ijzer gebouwd is, maar wel diegene die nog in ijzer functioneert op dit stuit. Dat is een ijzeren scootje en onder zeil is. 1887. Ja. Maar je zag met de Newton scootjes die de meeste mensen kennen, is de zielerij, waar ze nou ook mee bezig binnen. Nou goed, die binnen niet volle grutter. Dit is maar 12 meter. Die heeft nog de ouderwetse lengte. En dat is ook, ja, vooral voor de wedstrijdscootjes gewoon uniek. Die binnen elke keer maximaal verlengd. Omdat ze gewoon wedstrijden varen. Een hele oude sfeer. Maar goed, als je met opneemt sinds een wedstrijdscootje, dan verlies je hem 10 keer. 10 keer denk ik, moet een aparte klasse komen voor je hem. Vroeger verlijnen we het net. Want er binnen papieren bij de rot. Dat er dus altijd de vlugste wier, de snelste. En dat er op een gegeven moment zelfs uitsluiten wier. Dat er gewoon te snel wier voor de oren schippen. Ja, maar tijden hebben tijden en dat zal nou net meer zo wijzen. Nee, nou net meer. Want het is mooi zo'n scootje. Er is een stichting die hem in ere houdt en onderhoudt natuurlijk. Ja. Maar hoe doe je dat? Want je moet ook wat geld verdienen nemen gewoon. Nou, we hebben in die zin wel geluk gewoon dat de provincie en de gemeente Smallingenloon knap geholpen hebben met uw eerste project. Dat we de aanschaf en een aantal dingen renoveren. En nu ben we dus bezig om de vervolg te doen. Dat is nieuwe mest moet erop komen, onderdeks draaien met contragewicht, een stukje veiligheid. Oké, het is hier net onveilig, hè? De mest is net verrot of zo? Nee, het is zelfs nog een redelijk nieuwe mest nog, maar we willen hem onderdeks draaien krijgen. We willen een nieuwe tuig erop hebben, want die is helemaal uitschild. Dus een nieuwe katoenen tuig, dus dat is wel hartstikke mooi. En die wijze ook weer een stukje originaliteit weer proberen weer om te brengen. Jij wil dat oude katoen, tenminste de goede kwaliteit, die haast niet met te krijgen is. Nee, maar wij hebben geluk. Wij hebben, staat nou liek, hebben een mooi stukje katoen bij machtige kennen. En daar willen we dan ik de nieuwe zeilen van maatje. Ja. Oké, nou ja, en dan lezen nog volle meer skip, maar ik aanstik maar even bij Del. En dat wiert weer even van nou de Hemrik, werd dus een hele riege skip een beetje als reclame natuurlijk. Ik vaar de grote feest in Appelskeer van het weekend, sneu en snijn. Dan hebben we daar de turfvaartdagen. En dan zie ik hier nog even de goeie ontaarsen van nou het dek van de rot, var de kloten. Mijn godje erin. Ja hoor Remco, nou doe maar wat leuks daar. En net van dat grove taalgebroek. Dat kun je eigenlijk net leren. Ik ben gewoon kloot. That I was born a rambling man.
Allman Brothers, My Ramblin' Man. En we gaan gauw naar het Tjoekamar, want we zeggen, kijk op televisie, haast een oorvaring gebeuren. Kjelte Jong. Wilens Arend wist de boer en Sikke Heerskop die het even nu groet en mij de gaffel even naar onder ta. En eerste maar de nummers 1, 2 en 3. De Raadroek die ik een hele goede slag die in had leidt vierde. Dan hebben we Makkem die ik een keurig slagje die in had. Maar dan krijgen we hier een vloot van bakboord, stuurboordskippen bij elkaar. Dat dan uiteindelijk de strijd bekrijgt dan stuurboord voor die bakboordskippen delget. En die wil er ik verdelen, want dan wordt de Bob Wiens komen. En dan is Jeroen de Vos liek het dan even daar wat mij in de vernieling te komen. Maar dan kan die krijgt mij iets opzetten. Dan kan die dan krijgt de tonnen ronde. Daar leidt Robert de Jong leidt de Boppen. Maar dan kan het veld Kemmerkoor daar dus krijgt een beetje vrij varen. En dan zie ik nou Marijn Alstoor met Emanuel. Zie het dan ik de vrijheid en Stuart eerst even wat op naar het eiland om Bob Wiens te komen. Dan geven we dus naar de spreidertonnen tas zit maar. Want dan is zo'n je voet dat veld weer indraaien. Dat wollen we net. En denk je ze dan bij hen. En dan is Jelle Talsma hier. En die komt dan, ik bakboord om maar onder de tonnen. Ja, en dan lees je de beroerd voor. Want daar is de jonge Rijn dan. Die stuit het er heen. Vrouwtje. Maar die jonge Jasper stuit het er heen. En dan doen ze mijn opzitter. Dat hebben we van de week al heel vaak zien. Dat skip en dat doggen dan. En dan kom je ook toch wat beroerd uit. Want dan lees je jouw stuurboord. En dan komt er nog een bakboord skip om een zakkenbalje. En dat is dan Tony Brundel. Die stuurt dan rustig even omhoog. Ja, en dan is het een liedstuutje. Die het even Jelle Talsma maakt. Hij zei het juist er ik al dit is zijn plaknet, hè? Dit is zijn plaknet. En het blijkt, ik word te wijzen. Ik ben net Sjoeke en Markje van het Sjoeke. Maar ben hem net heel lokkig mij ook wat tot hem gaat. Nee. Willem Zwaga, die moet er ik nog achter ons sluiten. Die had ik niet een rare vlaggen. Dat maken we maar eens even een keer letter. En de Grietse Obus is er nog als laatste. Voor mij is dat een beetje de situatie. Nevens mij op dit stuit. En dan gaat gewoon een sfeer on kop. Is dus Arend Wisse, de boer, Vonnegediek en Sikke Heerskop als het ware. Eerste maar als strijden. En de Raadroek had zeker een inhaalslagje dienen. Hurricane Heart van Mark Broussard.
Ja, daarmee komen we aan de eind van dit uur Simmer in Friesland. Maar we binnen aanstaan vanzelfs weer waarom. Voor een heel mooi, spectaculair ziel daar bij de Tjoekemar. Want waar bepaalt nou wat de leading neemt in dat klassement? Ze kunnen echt een heel eind uit elkaar rennen. En Arend Wisse de Boer die neemt al een mooi vastkotten voor. Nou, we binnen aan weer naar de reclame en het ijs. Want dan... Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hielkema en Haima. Tijd besparen op onderhoud van uw gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Ja, dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. De enige echte meubelopromming. Strakke jarmstoel Sandy bij RVS onderstel en skateshellen in verschillende kleuren leer van 289 voor 199 euro. Bij Woonvoordeel de Vrede op Jouwer. Wat zullen we nu weer eens gaan doen? Wat zullen we nu weer eens gaan doen? De spoordeelwinkel van NS biedt uitkomst. De spoordeelwinkel van NS biedt uitkomst. Wat dacht u van een dagje naar Oude Hans Dierenpark Renen? Wat dacht u van een dagje Oude Hans... Zeg, hou eens even je snavel. Oh. Een dagje Oude Hans Dierenpark dus. Trein plus ticket voor maar €25. Kijk voor meer inspirerende uitjes op ns.nl/spoordeelwinkel. Waar ga jij naartoe vandaag? Wie? Ik? Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij en komt de bewensconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Kom nou naar de home-romming van Home Center Wolvergeer en bespaar je een soort geld. Een groot pak van onze enorme collecties binnen Oopries met kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Bakboord! Voor een Peugeot van Haima en Hielkema. Weersma-tenten en partyverhier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Zeg op weersmatenten.nl. Wat dan er ook net krijgt waarom van het Ameloon, mooi naar het scootje zien. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stukje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermarkt. Tuinbestraten? Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommers bij Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed! Ajo, lekker Bennerie de Boer, goed en het joer. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdernieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Omroep Friesland. 92.2 FM. 3 uur, Rachid Finch met het NOS-journaal. Als Rusland besluit het luchtruim te sluiten voor maatschappijen uit Europa en de Verenigde Staten, zal KLM daar flink last van hebben. Vliegen over Rusland is veruit de kortste route van Europa naar Oost-Azië. Deskundigen zeggen dat de toestellen gemiddeld zo'n 3 uur moeten omvliegen. KLM is een grote speler op de Aziatische markt. Rusland overweegt het luchtruim te sluiten als reactie op de sancties van de Europese Unie en de VS. De Russen hebben al besloten om veel producten uit westerse landen niet meer in te voeren, zoals groente en fruit en zuivelproducten.
In Oekraïne is een poging om het onafhankelijkheidsplein in Kiev te ontruimen mislukt. Op het plein bivakeren al maanden demonstranten. Ze vinden dat er, ondanks de nieuwe pro-westerse regering, nog niet genoeg is veranderd in Oekraïne. Toen politieagenten de tenten en barricades wilden verwijderen, werden ze bekogeld met bakstenen en molotovcocktails. Politie trok zich terug. Een onbekend aantal mensen raakte gewond. Het plein vormde het hart van de anti-regeringsprotesten die vorig jaar begonnen en tot het vertrek leidden van de pro-Russische president Yanukovych. De Amerikaanse klokkenluider Edward Snowden mag langer in Rusland blijven. Volgens een advocaat krijgt hij een verblijfsvergunning van 3 jaar. Snowden lekte vorig jaar geheime documenten van de Amerikaanse inlichtingendienst NSA uit aan een journalist van The Guardian en daarna vluchtte Snowden via Hongkong uiteindelijk naar Moskou. De strijders van ISIS hebben opnieuw een aantal plaatsen in het noorden van Irak veroverd, waaronder een stad waar veel christenen wonen. De inname verliep zonder geweld. Koerdische strijders die het gebied verdedigden hadden zich strategisch teruggetrokken en de inwoners waren eerder al gevlucht. ISIS heeft sinds het offensief van dit weekend 15 plaatsen, een grote stuwdam en een legerbasis ingenomen. Zo'n 200.000 inwoners van het gebied zijn gevlucht. Het weer, geregeld zon, maar ook enkele buien, mogelijk met onweer. Het wordt maximaal 25 graden. Dit was het NOS Journaal. Fries Knijs bij Omroep Friesland. In Zoanhassen oprichte uitstuurbureaus zorgen ervoor dat het personeel van de terugbrandtroffen cheesefabriek in Gerkes-Kleester on het werk bleef in. Het werkje maaien naar 175 mensen bij het fabriek van Friesland Campina. Die werden via dat bureau inzet op plakken dat extra handen nodig binnen. Die was bij het skimmaatje van de machines. Friesland Campina denkt dat mij haar helpt het fabriek jeder weer draaien kan. Het is net duidelijk wanneer dat is. Vliedenbieke Bruts brand bij het fabriek. Daarbij komt 2,1 miljoen kilo cheese en 1,6 miljoen kilo molken verlen. Een F-sectie van de vliegbasis Volkel had niet correct een vastwaartslanding maken op de Ljouwter vliegbasis. Dat weer noodzakelijk vanwege technische problemen. De landing ging zonder problemen. Nevens de vliegbasis koerde F-section Excels van de landingsbaan aan taxiën. Vanwege de problemen stierde er een brandwachtauto klaar bij de landingsbaan. De actie Nacht zonder dak van de Tjerken op het Ameland is nu net terug. De organisatie hier te tarriering stiet. In de Nacht zonder dak hoe nachtse jongeren een nacht in een celsmaken onderkomen van kartonnen dozen. Op deze wijze wil de bedenker van de actie, Teer, jongeren zijn litten oer zwalk jongeren in oren delen van de wraad. Maar het hield dat de deelnemers opheljen we de projecten van Teer voor zwalk jongeren sponsoren. In september worden nog nachten zonder dakacties houden in Sint-Niek en Oortjerk. Het stel van Urk dat onhouden is waar de stellerij uit Hotel Iselmar op Lemmer had vaker inbrutsen en geword stel. Doch blikken uit het politieonderzoek naar de onhouding van de man en de vrouw. Ze hadden 2 inbrutsen in verskate boten in de haven van Staat aan het Haringvliet. En verder werden ze verdacht van inbraken in een huis en een auto in datzelfde plak. Op een Lemmer naaiden ze uit met een snel auto. Doet ze onhouden waten, hier ze 2 imitatiewapens bij haar. Er is zinnen van de middag. Er zit een zwak ontmatige west-westenwind en het is een graad of 23. Wat meer de provincie kan er van de middag een bui vallen. Morgen dan luidt de temperatuur tussen de 23 en de 26 graden. Hoe daar is het droog. Jongens en nachts is er kans op rein en tonger. Scootjeflits. Hoe gaat het met de zielerij op de Tjoekemarkt? Jelte Jong. Arend Wisse de Boer die had een streeklengte de koppositie voor zekerheerskap. En die leidt erachter en eerste maar die er net achterom zien die dacht van ik ken je wel zien bloed, dat jouwt me niks. Dus die doet een onvalslagje wat meer midden de maaroer. Hoe dat dadelijk dan uitkomt wie die boppen wie zijn tonnen, dat weten we nog net, want die maar dus zeker die bakboordslag naar die tonnen te doen. En ja, doet hem dat vertuten, doet hem dat net vertuten, kende daar een zekerheerskap die net nog wat onder dat waaltje daar bij de vaargul daar leidt. En de zinnen begint een beetje te prikken, dus de wind gaat er een heel lichtjes wat uit. Kan die daar dan naar bij komen? In elk geval, Jelle Talsma van Watten die doet het ik. En wie zeggen dat maak hem dan achter eerste Marley. En dan liep het Jelle Talsma daar nou al bakboord verdeeld te scoren. Wie zorg ik dat vrouwtje Meijer in dat middenveld zit, maar Jeroen de Vos. En een vrouwtje Meijer had ik al een reed vlagje erin hangen. Altijd een strak gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. Bakboord! Voor een pensioen van Hilkema en Haima. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl.
De opromming van Lippenwonen is weer een feit. No toplege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gardinen, raambeklaaien, vlierkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword, mat voort. Nou met kwattingen voor Holland 75%. Sjog uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Kom, mij Simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritter of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Sjog op recycle.nl/Leeuwarden. Bij Lidl krijg je zin in de zomer. En in de lekkerste verse vleesspecialiteiten voor op de barbecue. Zoals speklapjes, barbecue-schotels, spiesjes, worstjes. En met elk stukje vlees spaar je direct voor een gratis barbecuepakket van maar €4,99. Haal nu je spaarkaart in de winkel. Eindelijk zomer. Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Wolle een mooie dag voor van €80. Hier is een sloep voor een waardelijke Alversterrentochtroute. Jo starten vanuit het hert. Bedaard. Even naar Dokkum, Bartelehiem, Blikveer, Bonkenveer. Ja, het is echt een heel mooi vaartocht. Sjog op sloepverhuur noordfriesland.nl. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolvergeer en bespaar je een soort geld. Een groot part van onze enorme collecties binnen Alprijs met kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Even naar de zon? Ga eerst even bieden. Hotelkamerveiling.nl. Wiersma Tenten en Partyverhier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Sjug op wiersmatenten.nl. Wat dan er ook net krijgt waarom van het Ameloon, mooi naar het scootjesielen. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt zo'n heerlijk stikje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermerk. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdernieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Hey, wintersporter. Een jachthaven dicht bij Hoers en rap naar de Ierselmaat naar de Nije Sloers. De Kuilaar is het perfecte stee van Lietse en Grutteborgen. Min waar, ontdekt zwembad en orenluxe faciliteiten binnen Vergees. Kuilaar.nl, Koudem. Ja, dat is Keertsen in Friesland. Snijdt 10 augustus, dameshaatklasse vrije formatie, 11 uur baard. En snijdt 10 augustus herenhaatklasse vrije formatie, 12 uur, mijn naam. Dus, wees erbij. Snijdt 10 augustus in baard en mijn naam. Zoek ik op knKB.nl. Ajo, lekker sterk. Valerie de Boer, goed en het joer. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eens en AB Vakwerk. De coöperatieve kracht in vakmanschap. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hielkema en Haima. Het is Simmer in Friesland. Simmer in Friesland. Bij Roelof Lausma en Tiete Seijns. Het tonnenknuffeljen gaat ik goed gewoon weer terug bij het scootjesielen op de Tjoekemar. 3 titelkandidaten die liet je ervan te profiteren. Welkom waarom bij Simmer Friesland uit de slag van de Tjoekemar. Gjalt de jongen ook de hoop die binnen er voor u bij. Dan is de wien even weer een beetje rommen. En Arend wist de boer, omdat hij zijn streek eigenlijk daarvoor laaien, had er dus ik heel nooit geen les van. Maar die maakt dan ik even serieus een bakboordslagje opheljen. Maar we hadden hier heel verzinselijk door in dit kruisdrijk. Dat is Michiel Kalsbeek mij de raderhoek. Die het tweede plakje oornom had van Sikke Heerskop. En die nou ik een beetje vrij van Sikke Heerskop komt te lezen. En daar nog een Jeroen de Vos en een vrouwtje van die jonge Jasper Ozinga. Die doet ik een onvalslag. Maar deze komen dan stuurboord op die Boppenwiese tonnen aan. Ja, en dan komen ze wel wat aansluiting vinden. Mij Sikke en Eerste Maar. Want die leidt nog achter Sikke Heerskop.
gele taren, maar deze lees ik gewoon bakboord op die Boppenwiese tonnen aan. En wie ziet dat Jeroen de Vos, dat hij hem toch rustig trots naar die Boppenwiese tonnen daar in die stuurboordslag. En wat doet een vrouwtje Meijer, want ik denk dat Jeroen, dat die denkt van, daar valt wel even een liets gotje tussen Sikke Heerskop en Eerste Maar. En dat gotje, dat is er ik. En dan zielt de deun achter het kontje van Sikke Heerskopdel. En dan beziekert het natuurlijk nog dat gaat in te pingen. Maar dan komt bol Eerste Maar met gang onsakkenbal in je. En dan kan ze daar krijgt verdel. En dan moeten ze nou nog trode wien. En dan gaat vrouwtje Ozinga, die gaat achter Eerste Maar del. Want die moet een del houden omdat Eerste Maar gewoon bakboord leidt. Dan gaat Jeroen de Vos trode wien heen. Maar ja, dan moet je de snelheid oppikken. Vrouwtje, die doet het ik vond hem dadelijk achter Jeroen de Vos. Maar Safine dessen een beetje aansluiting. Maar dus de noemers Fjouwer Eerste Maar. En dan daarachter Jelle Tolsma. Die dus ik eigenlijk zien slagen nog wat beter misschien maken had. Wat minder zwier door de midden heen kruist. Had nou ik het kansje opzocht. En die kan dus aansluiting vinden. Mijn vrouwtje. En ja, daar komt dan Willem Zwagen aan. Die niet krijgt ik voor een aantal skippen bakboord Delgong. Maar ja, goed. Dan kom je nog stuurboord op het tonnen. En dan moet je toch nog weer een slag ophellen. En hoe komt het dan met de strijdber? Want die krijgt een hele goede stuurboordvlaag. Maar ja, dan komt er nog een hele zwik bakboordskippen aan. Simmer in Friesland. Ya no tengo palabras de todo y de nada. El tiempo se las llevó. Solo queda la noche en mi interior. Y este frío de amor. Hoy esta calma que rompe el corazón. De esta guerra yo he sido el perdedor. Y se clava muy dentro este silencio. Eterno y mudo como el recuerdo del amor que tú me diste. Silencio tan grande, tan vacío y tan muerto. Como quemaste el olor del silencio. Te llena cada estación mi cuerpo. Como duele este silencio de amor. Qué difícil se ha vuelto seguir respirando, sabiendo que ya no estás. Si pudiera encontrar una razón que me ayude a entender que no vas a volver. Y esta herida que sangra en mi interior, y esta espina clavada sin razón, y el inmenso dolor de este silencio, eterno y mudo como el recuerdo del amor que tú me diste. Silencio tan grande, tan vacío y tan muerto, como quemaste el dolor del silencio.
David Biesbal, maar Silencio. Nou, er is bepaald geen sprake van op het Joekemario bij het Zielenderen. Wat een prachtzielerij. Jelte Jong. Ja, ik meen, we worden misschien wel weer onmiddellijk of wat Jelle betreft. Want die had zeker een inhaalslag maken. Maar Arend wist de boer lijkt naar zwier op kap. Dus daar is nog geen bedreiging. Miguel Kalsbeek, die hier misschien het wel betiest in de gaten, in de rekening. Dat er wie een sabot rommen. Maar ook je, doe haast dat even nice, jongen. Want nevens mij ben er een paar skip en die gaat zeker inhalen. Ja, enorm. Zie ik even een overal dwan. Eerst Leuters, Arend Wisse de Boer. Tweede, Miguel Kalsbeek. Sikke Heerskop is nou tredde en Gele Tanema vierde. Die had wel een protestvlagje. Maar ja, we hebben juist ook zo'n draaien protestvlagjes in het wand. En je komt bij die protestkamer en niks wat in tjenen. Dus dat moet maar wel afwachten. Jeroen de Vos, kamers 5e om de poppers te tonnen. Vrouwtje Meijer als 6e, ik maar een protestvlagje. En op Zanderplak, Jelle Talsmeduk. Vrouwtje luister krijgt nog 11e en Jelle la 14e. Dus die twee die hebben echt een enorm soort plakken binnen die opscoot. Sibo Schiesling, ja, want als ik gewoon eens opscoor, dan dalen ik weer gewoon zeggen. Maar die Sibo Schiesling is nog een plakje zakken. Klaas Cuperus, ziende. Willem Zwager had ik een mooie opmars maken. Van het 15e uit 11e plak, luidt hij nou. Ik mooi protestvlagje. Walter de Vlier, 12e. Marij Alshoorn, 13e. Tony Brundel, 14e. Net een plak weet je hem verwacht zie. Robert de Jong dan 15e en helemaal achter de on. Maar dat ben je deze week wel wend. Romke de Jong. De lestruwer of de scootje-truwer. Babe, don't try to call. My heart is ticking and the shore just won't wait. It's strange. See it my way. Hey, now go. I pray for you to fall. The spark has died and now you're just too with lots of champagne. You caught me on the wrong day, now you know. Come what may, I won't give away my love. See me dancing in the rain, my love. No more whiskey and cocaine, my love. Ending all forbidden fruit, my love, ashes to ashes, dust to dust. No, you can't amuse me, so leave you must. Ashes to ashes, dust to dust. If the spell won't kill you, your ego does.
Kovacs, bijzonder hè? Dit komt gewoon in Nederland. Dit van iets Sharon Kovacs, wat ik wel de Voice of Eindhoven neemt. Dit wie is in mij, My Love. Ja, ik dacht even dat zij zo'n beetje hetzelfde klonk als die Gabriella Cilmi. Wist toch? Van Sweet About Me. Ja, maar zij werd geïnspireerd door Etta James en Dinah Washington en Nina Simone. Lees ik hier op haar website. Oké, nou, trouwaas hoe Remco de Vries inspireert worden, nood hij op de Hemrik zit tussen discussies. Je kreeg al hier toe de kloten die hij in de hand hier. Wat is nou in de hand, Remco? Ja, gewoon een microfoon. Maar ik zit wel met mijn kop onder een gig, een hele zware gig. Zeg maar, in een redelijk wichtige lijn het bejaan zoeken. Dan word ik een stuk liedser, Roelof. Dan word je het ijzer en dekking drukt. Nou, dat willen wij net, Remco. Ja? Wij willen dit graag bijhouden. Ja, nee, maar ik door dit risico wel te nemen. Dit is een man met ondervinding waar ik naast zit. Roelof Lens, hij is de skipper van Kening Redbad. Zeg maar een skip van koninklijke bloeden, zo'n je ze kennen. En het is een Hasselter Aak, dat is het type, weet ik. En is het nou een heel oud skip? Ja, nou, heel oud. 1911. En dat weer de tijd dat ze dus hurry-up scootjes en Hasseldraakjes bouwden op een werf voor vracht dus. En die tijd stond hij eigenlijk. En er weer een wedstrijd tussen de werkbazen om snelle skippen te bouwen. En dat kies je heel goed, aan het model wat er heeft, kies dat accent dus. Dat is een sneller een schip is. Maar op de tijd wordt op het Tjoekermaar wordt scootjes schild. Dat zijn dan snelle skippen. Ja. Die had dus won van de Aak? Ja. Op een of andere manier wel, omdat die qua vormgeving vonden ze die correct even wat mooier. Ja? Maar Kuiper, dat was een man die stamde uit een geslacht van scheepbouwers dus. Die wisten met donderen wel wat hij deed. Ja? En die maken ze echt zo dat ze voor en achter, ja? Dat ze dus wat wegvormig werden dus. En het gevolg daarvan is dat ze helemaal geen zaalgolf hebben. Ja? En dat hier sommige scootjes hier in de dek. Maar dat vond de commissie vond het net goed. Dus dat moest allemaal plat worden. Ja, dus als je het skip een beetje aanpassen, de meest wat langer, misschien een stukje ertussen en wat zweet toe, tuig erop en alles, dan kan je misschien al winnen ik van die scootjes. Dat zou misschien kennen, maar daar steek ik me gewoon, kijk, qua tuig heb ik een 90 meter op en zij hebben er wel een 130, 140 op. Ja, ja maar dat hingen ze origineel natuurlijk ook net. Nee, natuurlijk niet. Wie alle ziet het op 80, 90. Ja? En daarom ben ik ook geen echte scootje meer. Nee, maar goed. Maar aan de andere kant, als jouw wedstrijd in zielen willen, jou hebt het volle wedstrijdpotentieel nog net uit het skip hellen dus. Jou weet zo'n jongen of jouw kanten meten. Dat kan dus ik wel meer worden, als je het bord maar een beetje aanpassen. Ja, dat begrijp ik wel. Ik snap die headset, die snap ik wel. Ja, maar ik vind het niet eens. Ik vind het wel jammer dat dat zo gewoon is. Want ook toen ze origineel werden, zeggen ze het volle maar uit. Ja? En nou, ja. Ja, want als we weer omheen zeggen, jouw meis, die gaat terug omheen. Ja. Mijn scootje, met een wedstrijdscootje, dat toch wat oors. Ja, dat klopt ik. Er zijn allemaal maniertjes om wat voorlijk of wat meer naar achteren. Sommigen heel achterlijk te staan en dan ben ik gewoon die naar voren te staan. Hè. Er zijn allerlei verhalen met roer. Ik heb een idee van wat die mensen ontdekt hebben mij. Ja? Maar ik weet wel dat vroeger dus bijvoorbeeld de schoeners die op Noordzee voeren, uit Nederland, uit Grensland, dat die de mensen altijd wat voorlijk te staan hielden, omdat ze dan beter bij de wien opbrengen konden. Of dat weer is, Joost moet weten. Je hebt dat in ieder geval net uitgeprobeerd, want dit skip is trouwens het is een Friesland bouwd skip, begrijp ik. En Josijn, is dit de eerste in Friesland bouwde aak die hier nog omvaart? Wat zijn je nou? Nou, die nog getuigde rondvaart. Er zijn misschien wel meer die rondvaren. Ja? Maar die hebben net een tuig meer, maar er zitten gewoon weinig op, wat dan ook maar. Maar voor mijn gevoel, ik heb er nog nooit in getroffen, ik heb er ook wel eens naar geïnformeerd. Maar het schijnt dat ik de enige ben die nou een Hasseldraak heeft, met originele vormgeving dus, ja, die nog getuigd is. Nou ja, dat zou dat door het skip. Wat zou dat door jou, dat jou met dat skip hier omvaren? Waarom doe je dat? Dat weet ik niet. Geen idee? Ja, wel, omdat ik gewoon verknald ben in dit soort skip. En hoe komt dat? Kom je uit een skipperslaag? Of op Hokkerwierze is dit zo kaam? Maar Sasje, en toen ik 12 jaar ik al een bootje. No? En dat ik al tuigd en ik het zwitsie bijmaken. En wen dan vliert. En dan die skippers die er leiden, die joegen wel advies van de Mastersadwan en de Mastersadwan. Ja? Nou, en dat was het begin. En ik heb dus in het vliert gewoon geleerd met opleveren en voor de wind. Ja?
En nou ben je van... Toen gingen we naar de Grote Wielentuin. Nou, dat is het begin geweest. Dus je bent van het Vliert en de Grote Wielen bij Lauwert. Ja. Ben je gepromoveerd naar dit skip? Nee, maar nou ja, dat is een lange reis geweest natuurlijk, maar dat komt wel op deel. Huh? En nou lees je hier voor de wal op de Hemrik. Ja. Waarom lees je hier? Wat vind je hier mooi, jongen? Dat zit me gewoon erin dat we dus een appelskeer maken en dat we hier een feestje hebben. No? Huh? Ja. Samen is het zin. Ja, en een appelskiersprut daar is dus van het weekend een groot festijn waarbij deze skipmasten hinnenvaren. Maar ze lezen hier nog even van de wal, voor elke die het zien wil. En nou, ik denk dat ik aans misschien nog één keer hier weer rondkomen. Dan zien we dan, denk ik, naar een oud zuigelfabriek daar, maar hele oude machines. Oeps, nou, weer dit van Janet Jackson. Hoe gaat het met zielen op het zoekermarkt, Jant? Ja, bij ons die bobbenwinse tonnen nou echt skraal in de wind op leidt. En vooral hier boppen in dan komen wij die bobbenwinse tonnen leidt. Er zit dan een knap koeltje wien in even. Wilt de loft even helemaal iepenbrutsen is wat. Even mooi licht en blauwe mishennen. En dan zien we dat Michiel Kalsbeek met de raderhoek. Ik ticht erop Arend Wisser de boer kan is. En dat Jelle Tals met je bakboord die bobbenwinse tonnen. En dat vrouwtje Meijer daar krijgt boppendel stuurbord die tonnen rond. Maar ja, Jelle die had zoveel gewoon uit die bakboord hoeken wij. En dan debatteert het alle keer goed.
leidt de jonge Rijn, Erik Jonker leidt de boppen. Maar het is zeker weer een beetje hier en daar wat een wisseling. Maar Arend Wester de Boer kan de koppositie dan krijgt nog mooie haren. Wil ze wel een heel eind inronde is nou terug. Michiel Kalsbeek en waar we daar in een tussen doeken. Dat is Jeroen de Vos met de Elkje 2. Die de tweede plakje om hem had. En dan nummer 4 eerste maar. En dan 4 Sikke Heerskop. 6 zal het dan uiteindelijk tussen Vrouwtje Oorzinga en Jelle Talsma gaan. En daarachter Erik Jonker. C'est niemand sting. Dat je een pap komt. Dat probleem je onvleugel en quitté onvleugel. Long once you get going. I thought it was a little fish. Simmer in Friesland. Crypto paspoort. Het crypto-paspoort van Joert wie zaten zijn onder de insturing die wij kregen net een hele dregen hier. Wil je het op? Je hebt er nog even weer. Hebben we die kleer? Die hebben we even net kleer. Hebben we die wel kleer? Nee, dat is even een tour. Nou, dan zei ik gewoon wat goede antwoord. Wie was dat, zei ze, Rolf? Ja, ik wil het wel zeggen. Ik heb hem nog niet geweest, maar ik heb hier een bordvrouw, die kon er altijd in hinnen. En dan kwamen ze waarom, dan kreeg ik altijd zo'n hele dikke pennen. Waar staan mooi draaikoers, ziet dan wet erin. Ja. Ja, dat wie mijn hoogtepunt van de simmer. Ja. Zal ik het zeggen? Ja, zeg het maar. Gran Canaria. Ja. Gran Canaria. En een heel soort mensen hebben dat naar uw sms of mailt. Maar er ben ik een heel soort hier een Canarische eiland. En wij ben Jood in een goede bui, want we gaan lekker eten. Wij rekken niet allebei de goed. En wat goed is, dan hebben wij nou een paar van die winners on de telefoon. Wilhelmina. Ja. Goedemiddag. Goedemiddag. Wilhelmina, hoe nog meer? Vannacht? Dijkstra. Goedemiddag. En waar komt ze bij, Wilhelmina? Saisbjerem. Dat jij ik net helemaal goed. Saisbjerem. De rollen van het ja, batterij. Ja, dat is dichtbij, jongen. Ken ik daar Wilhelmina trouwens? Hoe oud bist? 48. Nee, daar heb ik net bij u op squallen zitten. Dat zou nog kennen, hè? Heel soort ben nu van Saisbjerem, die komen altijd naar de AMS in Friendship. Dus daar ken ik wel een beetje. Ja, nee. Nee. Oude generatie. Dan geven we nog Jelle van der Waal, want die doet echt mooi. Ja, dat klopt. Ja, nou, wie het dreig of net? Nou, ik jaren die Canarie. En toen dacht ik van, dat kan alleen de Canarische eilanden wezen, want we zitten in de vakantietijd. En hoe wist je nou dat het net een parkiet was? Nou, een parkiet die had een hele hoge gloed. Oh, ja, ik weet net zo van de vogeltjes. Dus ken je dat nooit wel, een parkiet toch? Ja, nou, nee, dat lukt. Ik zou net weten hoe ik dat, maar die kwettert meer, zeg maar. Ja. En die fluitert net, maar die praat en kwettert in mijn voor. Ja, dat is het verschil dus. Je komt direct uit een vliegtuig gewoon, misschien jij hem dat wel. Nee, nou dat klinkt wel heel. Misschien is het wel naar de Canarische eilanden. Ja, waar weet. Ja. Nou, je bent in allebei in elk geval goed. Dus je bent de kandidaten voor de paspoortcontrole, staat dat dan niet. Ben je er klaar voor om dat speeltje moest te doen? Ik ben er helemaal klaar voor. Dus ik dan maar los bij de vragen, Roelof? Ja, best genoeg. Oké. Gran Canaria, dit is vraag 1. En je weet hoe het gaat, hè? Vraag 1, als je dat goed had, kun je er 1 punt mee verdienen. Vraag 2 punten. Vraag 3 punten. Als het goed is, dan hebben we aan het eind van die 3 vragen een winnaar. Mocht dat net zo wezen, dan hebben we een shootout. Als je beide ligt stenen. We beginnen met vraag 1. Gran Canaria is onderdeel van de Canarische eilanden. Maar waarom jet die eilandengroep zo? Is dat A, de eilandengroep is verneemd naar die vogel, de Canarie? Is het B, de eilandengroep is verneemd naar hoen? Of C, de eilandengroep is verneemd naar een rieke Spaanse familie? Ja, dan mag ik altijd een jaren wat je hem antwoord is. Dan begin ik met Wilhelmina, die hier was eerste op de lijn. Dus, nou, zeg het maar. Wat is het, A, B of C? C. Is dit, wie dit Wilhelmina? Ja. Ja, C. De rieke Spaanse familie, zou het wel. Die noteer ik. En Gellof, zeg het maar. Ik ga net voor de rieke Spaanse familie. Ja, hè? Waarom? Ja. Nou, dat staat mijn gevoel. Ja. Nou, dan heeft hij een gevoel dat je het flink mis. Want de eilandengroep is verneemd naar hoen. Het goede antwoord is B. Want de nee, hè? Zeker jij minuut lezen. De Latijnse benaming is Canariae Insulae. En dat betekent dan weer eiland van de hoen. Dus daar komt dat bij. Oh. De Romeinen zullen vroeger wel zitten, Ja, zo kennen. Dan zitten we mis. Ja, beide. Dus dat is in elk geval voor beide een goed gevoel, denk ik. Hè? Dat zie je nog gelijk. Kan er nou van alles gebeuren. Gaan we naar vraag 2. Ze hebben dat een skifting in de staan teweeg brengt. Toerisme
is een van de belangrijkste inkomstenbronnen voor Gran Canaria. Maar wat wie dat iets? Dus wat wie het vroeger? Wie dat A, de visserij, wie dat B, de bananenteelt of wie dat C, de landbouw? En dit keer mooi Gerlof van der Wal als eerste. Het antwoord, Jan? Ik houd het op een bananenteelt. Jo, zei ze dus B. En wat zei het Wilhelmina? Ja, dat dacht ik. Oké, dan noteren we die. Dat klinkt prima. Ja. En dan moet Tieten zei ze wat het is. Dat is goed. Ja, het is goed. Hey. Hartstikke mooi. Beide, dan staan beide gelijk. Hè? Beide 2 punten. Dus dan zijn we even aan het vraag 3. De terugslag. Jaan, Silbim de kleer voor. Ja. Ja, ik wel. Nou, mooi. Wat voor bijzonders is er te besjen op Gran Canaria? Is dat A, het huis van Christoffel Columbus? Is dat B, El Teide, dat is het hoogste punt van Spanje? Of ben dat C, de lavatunnels van Cueva? Dus Columbus, het hoogste punt van Spanje of de lavatunnels? Wat is het? Wilhelmina, heeft u trouwens wel eens op Gran Canaria West? Nee, heb ik nooit weg. Oké, dus die vakkennis. Nou, zeg eens maar, wat is het? Nee, ik heb een C. Antwoord C. Dat noteer ik. En Gerlof, wat denk je ook? Ja, om nou geen problemen te krijgen. Ik zie het ook om C te denken, maar dan hou ik het op B. Ja, B? op B? Ja. Nou, dan kan ik je hem vertellen dat je hem beide net goed hebt, want het goede antwoord is het huis van Columbus. Dat staat op Gran Canaria. Ja, Ian van zijn huis een weer riek man, dus die hield van elkaar. Die wennen lekker op Gran Canaria een bepaalde tijd in het jaar. En misschien ben je wel benieuwd wat die andere dingen dan binnen. Het hoogste punt van Spanje, El Teide, dat ligt op Tenerife. En die lavatunnels, die ben al heel net te vinden op Gran Canaria. Die ben op Lanzarote te vinden. Nou, ben je weer helemaal bij, maar wij zitten nou vol met het feit dat Jim gelijk staan. En dat we dus een shootout spelen. Tieten, mag ik die shootout vraag stellen? Ja, vooruit. Nou, ja? Zal ik dat het doen? eens. Oké, je mag dus, het is een soort van benaderingsvraag. Hè? Dus er moet een winnaar uitkomen. En dan wil ik nou feest even zeggen dat het laatste antwoord wie als eerste jongen terug Wilhelmina. Vind ik het nou eerlijk om te zeggen dat Gerlof als eerste het antwoord ja mag. Oké, er komt de vraag. Wat is de oervlakte van Gran Canaria? Dus hoeveel vierkante kilometer grut is dat eiland? Ja. Dat is een pittige vraag. Maar Gerlof, jou hebben we even nog nooit een keer. Ja, doe maar een kop. Ja. Ik dacht van 6 kante kilometer. 6? 6 vierkante kilometer. Ja. Oké. En wat denkt Wilhelmina? Ik ben net wat van de maten, maar 1500. 1500 vierkante kilometer, zei je Wilhelmina? Ja. Ja? Ik vind het knap, het knap, want het goede antwoord is 1560 vierkante kilometer, Wilhelmina. Ja, dat is echt heel goed. Nou. Maar hoe kan het dat je dat zo goed inschot? Nee, want Ine is uit 6. Dat is een postzegel. Ja, dat is net een soort. Ja. Dus, ja, sorry? Ja, nee, je zit hier bij me, die heeft het even heel wat van me op zak. Oh, ja. Dat toch we de mooie jury. Vandaar. Nou, dat maakt het niks. Ik denk net dat zij die enigste is. Oh, shit, zo lang. Ja. Zo dat zou ik ga het net op zacht. Ik zit hier in de tuin, want ik ben momenteel een gastheer. Ja. Voor wat dat? Ik heb 14 vrouwen in de tuin, want we hebben de tuin en de tuinclub die zit hier. Dus ik hoor het nog net even op zitje. Nee, maar jouw houden voor die bedagen zullen we dat bij zeggen, hè? Ja. Jou vinden wel dat het dan eerlijk is als Wilhelmina wint? Ja, maar dat iedereen die gelegenheid had, die docht had. En daar heb ik geen problemen mee. Nou, dat vind ik wel heel mooi. Hey. Dat is heel mooi. Ja. Ik ben in een hele goede bui, joh. Zitten we gewoon 2 slippers dan? Ja, had ik er nog slippers binnen en oorsturen we een paar van die bril. Zullen we dat dan? Het komt altijd clear omdat Gerlof van der Wal zijn grut had. Dat weet je het zo. Bij je nog. Oké, dank voor het uitwaan. Lok wenske maar door winning en beide bedankt voor het uitwaan. Ja, we blijven even hangen. Oké.
hetzelfde kleren. Dan koop voor een paar bankjes, maak verkeer van volle meer. Ik ben de man, ik ben de man, ik ben de man. Het allerbeste eten, dat wordt makkelijker om mijn vrouw. Ik ken alle wie van krijgen dat en ik gelukkig trouwd. Maar toen ik vrijgezel, ik dat broek maar aan baron. Ik pakkel die dan gewoon, dat had hem dan nooit zo goed daarom. Ik ben de man, ik ben de man, ik ben de man. Ik ben de man die is toe graag als ze was. En het interessant was toen zij en was toen dorst. Want ik beleef het sterker, ik weet overal nog mee van. Zat ik het nog zo mag het, want ik ben de man, ik ben de man. Ik ken overal aan de bak, maar de baas met mij net geen van alle jongens op de zaken. Ik het allerbeste alleen. Kan overal ik bedoel, ik ben van je put en oud. Ik ben als hartstikke klaar en ik meet je nooit een fout. Ik ben de man, ik ben de man, ik ben de man. Als ik een deken snipperje, dan schiet dat die te zinnen. En als ik op vakantie ben, was toen de rak dragen. Want het is hier 30 graden en het eten is net joer. Het is 3 min waar in Friesland, maar als ik thuis kom met dat weer hoe. Ik ben de man, ik ben de man, ik ben de man. Ik ben de man die is toe graag als ze was. En het interessant was toen zij en was toen dorst. Want ik beleef het sterker, ik weet er al nog meer van. Zat ik het door, zo mag het. Want ik ben de man, ik ben de man. Dat vind ik. De Hoenekop, maar ik ben de man. En er is maar één man die het heel goed doet. Daar op het wetten van de Tjoekemar. Dat is Arend Wisse de Boer. En hij krijgt ook een stiepe van Alco Rainga. Die van de SKS, van het scootje van de Jervin. Die zei tegen, kom op Arend Wisse en bemanning. Nou, volgens mij komt dat heel goed ter. Geldt de jong? Hier lijkt nog steeds aan kop in elk geval. Er wordt natuurlijk wel bezocht om bij hem aan te sluiten. Zeker heerskop dat ik even een onvalslagje op hem. Hoe dat uitpakt bij die boppen wie ze tonnen. Het lijkt net een rare slag die hij had, maar ik weet net dat er ontsluiting met hem krijgen. Jeroen de Vos, die had ik dat veld wat loslitten. Die gaat ik de strijd om wat voor te komen. Die lijkt natuurlijk naar vlak bij eerste maar. Dat ben die is correct nog steeds de nummers 3 en 4. En Michiel van der Raderhoek die doet hetzelfde slagje als Arend Wisse de Boer. En ja, dan is zeker Heerskop de enige die het orenslagje doet. Ja, en natuurlijk een Jelle Talsma en een vrouwtje. Die beziek ik wel wat in te rennen. Nou, en dan hebben we voor de rest dan natuurlijk in de politiek weer Halis Lucas en Les Truwers. Nou ja, ik zou zeggen de go. Want wie winnen hem niet is krekkel even helemaal kwijt. Want dan is je Arend Wisse de Boer, had we bij die boppen wie ze tonnen. En dan met de go, de Grietse Obers. Die moeten nog helemaal bij die gate onbelangen om dan nog een juiste tonnen uit te zieken. Omdat we boppenwiens we kruisen naar die boppenwiense tonnen te gaan. Hier is dus ja, dat zijn wel de go, de Grietse Obers is dus uiteindelijk de scootje Truwerjoet. En die leidt een heel eind achter. Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you, baby. Yeah. Nothing on you, nothing on you, babe. Nothing on you. I know you feel where I'm coming from. Regardless of the things in my past that I've done. Most of it really was for the hell of the fun. On a carousel, so around I spun. With no direction, just trying to get some. Trying to chase skirts, living in the summer sun. And so I lost more than I had ever won.
yours. Baby, you the whole package. Plus you pay your taxes. And you keep it real while the mothers stay plastic. You're my Wonder Woman, call me Mr. Fantastic. Stop. Now think about it. I've been to London, I've been to Paris, everywhere there in Tokyo. Back home down in Georgia, to New Orleans, but you always stay the show. And just like that, girl, you got me froze. Like a Nintendo 64. If you never knew, well, now you know. No. Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you. Nothing on you, babe. Nothing on you. Nothing on you. Nothing on you, babe. Nothing on you. They might say hi, and I might say hey, but you shouldn't worry about what they say, 'cause they got nothing on you. Nothing on you, babe. Nothing on you. Nothing on you. Nothing on you, babe. Nothing on you. Everywhere I go, I'm always hearing your name. And no matter where I'm at, girl, you make me wanna sing. Whether a bus or a plane, or a car or a train, no other girls on my brain, and you the one to blame. Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you. Nothing on you, babe. Nothing on you. Nothing on you. Nothing on you, babe. Nothing on you. They might say hi, and I might say hey, but you shouldn't worry about what they say, 'cause they got nothing on you. Nothing on you, babe. Nothing on you. Nothing on you. In een hoed of op het strand, zet de radio maar op. Omroep Friesland, zet maar in Friesland. I'll buy you a diamond ring, my friend, if it makes you feel alright. I'll get you anything, my friend, if it makes you feel alright. 'Cause I don't care too much for money, 'cause money can't buy me love. Give you all I got to give, if you say you love me too. I may not have a lot to give, but what I got I'll give to you. I don't care too much for money, 'cause money can't buy me love, can't buy me love. And everybody tells me so. You can't buy me love. No, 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 no. Say you don't need no diamond ring, and I'll be satisfied. You want the kind of things that money just can't buy. I don't care too much for money, 'cause money can't buy me love. Give if you say you love me too. I may not have a lot to give, but what I got I give to you. I don't care too much for money, 'cause money say you don't need no diamond ring, I'll be satisfied. Tell me that you want the kind of things that money just can't buy. I don't care too much for money, 'cause money can't buy me love. And with a love like that, you know you should be glad. Ooh, with a love like that, you should be glad. With a love like that, you know you should be glad.
Fans van Scootje Zielen die Twitter je aan de slag in de rond. Ze vinden het al je lieke spannend. En dat is vanzelfs de wedstrijd op het Zoekermarkt. Jalt de Jong. Ja, en dan is er dan weer zeker voleindige strijd. Het is nog weer gaande. Ik nog even weer in het achterveld. Dus je dan eerst even krijgt even een beetje naar Erik Jonker. Die ten eerste krijgt nog heel goed bij. Hij is weer heel naar achteruit zakken. En dan kan ik maar krijgt om die Bobbenwiese tonnen te komen mijn opzetten. Want daar wie dan uiteindelijk de Emanuel en Walter de Vries. En dan vindt dat in dat gatje vindt Willem Zwager een lieds gatje. Die kan er dan bij tussen prikken. En dan leidt Erik Jonker te verdelen op die Bobbenwiese tonnen. En dan komt Mark hem daar achterom. Maar ik geef even naar Varenta natuurlijk. Daar leidt Arend Westerboer nog steeds op 1. Michiel Kalsbeek op 2. Sikke Heersk op 3. Jeroen de Vos jouwer eerste maar 4. Maar die is toch aardig in je rond terug. Vrouwtje Ozinga en Jelle Tolts. Maar ja, deze zitten er al wat bij. En Lies krijgt het even dat ze wel wat achteruit zitten. Maar ze blijven heel dicht bij elkaar. Natuurlijk ook omdat het een op- en delbaan is. En dan kan je voor de wien elkaar uitdekken. Heb ik een fluitsignaaltje jongen van een organisatieskipje van de commissie. Dat de gate een beetje naar stuurboord verlijn is. Omdat de wien onder draaien is. Voor mij is weer jeugdsentiment. Roelof die weet net niet eens waar dit binnen. De Dolly Dots. Love me just a little bit more. Of zo. Ja, nee, die hebben juist nog. Dus dat wil je net zeggen. Nee, het is... we zijn haar staan on the finish. Jalt? Ja, wie ben haar zeker finish. En dat privel is even een beetje natuurlijk omdat er even bij die boppen wie ze tonnen even wat strijd gaan weer. En dan gaan ze dus mij dit boordje aankondigen dat er voor de wien finishen wordt. En dan is Arend Westerboer is er op de finish in. Dus die had je de prijs, de dijzegen. Ze voor zijn klassering hartstikke goed wijzen. Dan de Raad Roek op 2 en dan nog in een bedreiging wijzen. Nee. Maar misschien
dan wel tussen Jeroen de Vos en Sikke Heerskop en Eerste Mar en Vrouwtje Meijer. Want dit lezen alle keer vlak bij elkaar, dekken elkaar ik wat ouw. Maar het zal in elk geval de Raderhoek, Michiel Kalsbeek, heel verzinselijk Joet Schild hier op Ignebreggen het tweede plakje pakken. Ja, nu dat verder al hier komt, dat jaren we dadelijk knife jouwen. Vanzelfs in Simmer in Friesland. Dan ben we er weer, dan hebben we live muziek van Gary Dantema, de Simmer single en de nijpeteren bij het Scootjesiel. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hielkema en Haima. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot part van onze enorme collecties binnen Allprijs met kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië al voor €499. Bij Dalstra Reizen, doe je het beste uit de bus. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hij. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jervin. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij. En komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Correct. Loffelijk wij in Friesland. Ray, voor een Peugeot van Haima en Hielkema. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Wat voor indruk maakt uw bedrijfsterrein? Laat Hego in Hommers bij Sneek een gratis scan doen. Want Hego is specialist in ontwerp, bestrating en onderhoud van bedrijfsterreinen. Ga daarom naar hego-bv.nl, want een eerste indruk kun je ook als bedrijf maar 1 keer maken. Hego, heel goed. Kom, mij Simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze tiegezinnige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Wiersma Tenten en Partyverrier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Check op wiersmatenten.nl. Wat een frisse nu in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een orkleur dak, dashboard, raamstiel, schitterend. Zie maar gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedak. Ajo, lekker sterk. Valerie de Boer, goed en het joer. Je riede al 14 een Aygo van €129 in de maanden bij Tolman, Galema of Strikbedak. Omroep Friesland. 92.2 FM. Van de Europese Unie en de VS. Dielke Teertstra met het NOS-journaal. Paus Franciscus roept de internationale gemeenschap op om in te grijpen in Irak. Daar zijn veel christenen op de vlucht voor de moslimterreurgroep ISIS. De paus vindt dat wereldleiders zo snel mogelijk een einde moeten maken aan wat hij deze menselijke tragedie noemt. Hij wil dat de christenen worden beschermd en dat ze zo snel mogelijk de hulp krijgen die ze nodig hebben. De strijders van ISIS hebben de afgelopen dagen opnieuw een aantal plaatsen in het noorden van Irak ingenomen. Tienduizenden mensen zijn de bergen ingevlucht waar ze geen eten en drinken hebben. Als Rusland besluit het luchtruim te sluiten voor maatschappijen uit Europa en de Verenigde Staten, zal KLM daar flink last van hebben. Vliegen over Rusland is veruit de kortste route van Europa naar Oost-Azië. Deskundigen zeggen dat de toestellen gemiddeld zo'n 3 uur moeten omvliegen. KLM is een grote speler op de Aziatische markt.
Rusland overweegt het luchtruim te sluiten als reactie op de sancties van de Europese Unie en de VS. De Russen hebben al besloten om veel producten uit westerse landen niet meer in te voeren, zoals groente en fruit en zuivelproducten. De politie heeft 20 tips binnengekregen over een cold case-zaak uit 1982. De tips kwamen binnen na een uitzending op de Duitse televisie. De zaak draait om de vondst van een stoffelijk overschot in een dichtgemetseld pand in Amsterdam. Toen de politie het gemummificeerde lichaam destijds ontdekte, lag het er al jaren. Nog altijd dus onbekend wie de man is. Hij had een aantal opvallende tatoeages, waaronder een Duitse tekst. Daarom wordt ook onderzoek gedaan in Duitsland. De 20 tips zijn volgens de politie zeer bruikbaar. Het weer. Een lijn met flinke regenval en onweer trekt langzaam naar het oosten van het land. In het noorden en westen is het zonnig en blijft het droog. Morgen enige tijd zon, maar in het zuidwesten en westen meer wolken en buien. Het wordt dan 24 tot 26 graden. Vanaf zaterdag wordt het koeler. Dit was het NOS Journaal. Hoe is het mogelijk op 4 wisselen? Ja, dat is Keertsen in Friesland. Sneun, 9 augustus, dameshaardklasse Troggenoorlotje, Ian Horen mijn naam. En sneun, 9 augustus, herenhaardklasse Troggenoorlotje, alle woorden, Dokkum. Dus, wees erbij. Sneun, 9 augustus in mijn naam en Dokkum. Zoek ik op knkb.nl. Ray, wat een Peugeot van Hilkema en Haima. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken troch AB Vakwerk. De coöperatieve kracht in vakmanschap en drukkerij van der Eems. Of je nu voor het eerst je eigen bureau krijgt of eindelijk op kamers gaat, met IKEA ben je helemaal klaar voor het nieuwe schooljaar. Van handige opbergoplossingen tot de lekkerste bureaustoelen. En tot en met zondag 10 augustus profiteer je ook nog eens van 15% voordeel op alle bureaus. Kijk en bestel op IKEA.nl of kom langs in een van onze winkels. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdenieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Ajo, lekker Valerie de Boer, goed en het joer. Wat dan droogt er net krijgt waarom van het Ameland, mooi naar het scootje zien. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stikje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermarkt. Tuinbestraten? Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommers bij Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed! De enige echte meubelopruiming. Elektrisch verstelbare boxspring Mikkeli, compleet met koudskom topper en holleboord. Vindt ze topkwaliteit. Verschate maten. Nou minder dan heel jild. Piegelix 61 bij 2 meter van €3.195 voor €1.394. Maar, op is op. Wie woonvoordeel de vrede op een jouwer. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hilkema en Haima. Simmer in Friesland. Bij Roelof Lausma en Tiete Seyens. Dadelijk het scootje ziel. Arend Wisse de Boer had mooi zijn 3 gebroeders goeie zaken dienen op de Tjoekemaar. Hij wint de 4e wedstrijd om het IFKS kampioenschap. En dadelijk ik Fries Knijs, een weekend naar de bron in het Siesfabriek in Gerkeskleerste. Wordt pas goed duidelijk dat de skiën echt gigantisch is. Het Sion. Jelte Jong, hij praat dus bij over de finish. Joert, bij Igenbregen. En dan verriefelen die snelle, rappe finish. Dus even een beetje die er samen in één keer inlei. Want we dachten nou van, we hebben wat een verlette start. Dus dan zullen we misschien nog wel wat langer trossielen. Ik omdat het natuurlijk prachtig mooi waar. Mooi koeltje hier. Wat skiftend, onhellend, wat ouwflauwend. Dus je ziet eigenlijk alles in. En toen inlei samen, klabam, leidt de finish erin. En dan krijgen we een voor de winst finish. En Arend Wisse de Boer leidt even een eind uit. Michiel Kalsbeek kwam wel steeds dichterbij. Maar Arend Wisse pakte gewoon het eerste
plakje. Doe Michiel Kalsbeek, mij de Raderhoek en Sikke Heerskop, die in het kruisrekje toch ik ben naar voren te scharrelen. Pakte dus het derde plakje. En dan kom je in het voorwiense rek, dan dekt hij in de oren wat oor. Ja, en toen kregen we achter de Sikke Heerskop, kregen we dan uiteindelijk, denk ik toch, dat correct eerste maar vijfde wie. En dan wie Jeroen de Vos, correct toch nog vierde, maar deze lijn heel dicht bij elkaar. In het voorwiense rek, naar die finish staan. Maar Aukje, doe best bij Arend Wester de Boer, die zullen grip uit de schroeven wijzen. We zien het nog even bij het publiekdeel. Ja, Arend Wester de Boer, daar ben je weer, hè? Ja, Lokwijs komt het eerste plakje. Ja, dankjewel. Mooi, hè? Mooie start. En wegwezen. En het laatste weer naar je spant, omdat we in de verkeerde slag kwamen. Michiel die nam een slag. En de laatste ritje waar ik dingen. En toen komen we verdedigen op hen. Dat is weer bijzien af. Ja, je bent de eerste trein die nou zo ongeveer binnenkomen, die zit al je bovenin bij de start, hè? Start wie dit, ja, bedoel ik. Ja, wij zitten onderst van alle jaar. En nou, pak er goed uit. Dat is super. Nou, en zeker die zetten mooi tussenin. Dus nou, zal beleven. Ja, zeker Heerskop is krijgt de strijd door de streek om. Hey, ik pak het klassement er even bij. Ja. Ja. Nou, hoe ligt dat? Nou, zie je hem steen nou treden? Ja. Maar dat is efficiënt 9,9 punten. Dan is er 0,9 bij. Dan zit het op 10,8. Ja. Zeker zit op 8,9. Traai erbij. Je bent de eerste. Ja, super. Dan maak ik dat uit van de volgende. Wel hoop, maar net af natuurlijk. Nou, wij ben, dat zag ik van de week al een keer zien. Wij ben krijg begonnen met het schip en nou, dat zag goed uitpakt. Dat is een wonder. Nou, machtig. Ja, de drie broeders, het is je eerste hier op dit schip. Ja. Je hebt er een heel soort dingen. Ja, wij hebben zo 2 linshielden op oude zeugel. Vliegen hier op het wagenbroeders en nou op het trijgenbroeders. Met die trijgen. Ja, waarom doe je dat? Nou, zo, wij gebruiken die schepen van orde en nou hebben we een gekocht. En nou is het eigen, dus ik heb nog verder op de deuren. Nou, en we hebben er nog een speeltje op staan, dus wel heel mooi meest en mooi zwemmen aan dingen uiteraard. Maar die teugerij is nog wat oud en daar kunnen we nog heel wat in verbeteren, denk ik. Nou. Dus het wordt alleen nog maar beter? Denk ik al vanuit. Vol gas. Nou, de tweede overwinning in deze EVKS-riege is binnen Lokwijns geweest. Ja, dankjewel. Machtig. Helemaal super. Het waren in het kwart nou, Piet Paulusma. De zin is erbij en wij treffen weer voor het grootste pad van onze provincie. Want er binnen weer pittige buien tot ontwikkeling kwamen op in Nederland. Maar die school al je naar het oosten ta. En daar hebben wij net zo volle les van. Ik denk net dat wij er wat van mij krijgen. Dus de zinnen erbij. Je nog droeg waar. Je nog zo'n 21, 22 graden. En vannacht komen ze op mist. Morgen alweer een flinke, volle simmerdag. Maar meer over het waar ik voor in en nooit wie gaan over de horen. Omroep Friesland. Simmer in Friesland. Het is tijd waar Nijs uit Friesland. Goed een week na de brand in de cheesefabriek van Friesland Campina in Gerkeskliers. Er wordt echt duidelijk hoe groot de skiën is. Goed 2 miljoen kilo cheesegang verlen en 1,6 miljoen kilo molken. Het is een gigantische strop voor Friesland Campina. Het in cijfers uitdrukken, dat slaagt het nog net, omdat nog lang net alle kosten helder binnen. Van de morgen weer voor de passen gelegenheid om een slag te maken door het terrein van het fabriek. Een locatie dat alweer het werken wordt van de nijbouw. Een grote kraan. Ja. En het gedeelte waar nu het dak van afgehaald is en waar je de machines ziet, dat is de ruimte waar wij de vales produceren. De basisvezel voor de vales, voor onze vleesvervanger. En die machines die zijn nog intact en die hebben we geconserveerd door professionele schoonmaakbedrijven. Die zijn nu ingepakt in plastic. En zoals jullie zien wordt het dak er op dit moment afgehaald. Ook de wanden worden er afgehaald. En die worden vervangen en zo snel mogelijk hersteld. Waarom? Omdat daar rookgeur in zat. Omdat daar ook met name afgelopen tot en met vrijdag is er brandweer hier op het terrein aanwezig geweest. En die donderdag, vrijdag was hier enorme rookontwikkeling nog in deze ruimtes. En ook de brandweer heeft om er goed bij te kunnen, had de brandweer al een gat aan deze kant gemaakt om goed te kunnen blussen. Om bij de brandhaard die daar in het pakhuis zat, om daar goed bij te kunnen komen. Dat is Dorien Jansen, zij is de plant manager hier, dus fabrieksmanager. We hebben het werk op het stuit op het trein van het cheesefabriek in Gerkeskliers. Een groot pad
luid van Slijn in de Jiske. Er is een heel soort cheese verlenging. En alle cheese die in het pakhuislijn, 45.000 heet hoor. En dan nog een heel soort cheese niet in de pekelbadenlijn. Maar de geur dat je ging het. De geur van zo'n penetrante geur van verbanen, rotsende cheese. Darien Jansen, went u überhaupt wel eens aan die geur die hier hangt? Ja, het went. Je loopt hier dagelijks. Dus je raakt eraan gewend. Maar we doen ons best om het zo snel mogelijk opgeruimd te hebben. We komen nu bij een gedeelte. Het ziet er hier vrij onbeschadigd uit, hè? Dit is het gedeelte van de kaasmakerij. En de kaasmakerij is gelukkig behouden gebleven. We hebben daar ook, ik heb gelijk bij de brandweer ook aangegeven, er is ons alles aan gedaan om de kaasmakerij en de voorfabriek te behouden. Daar heeft de brandweer ook de blusstrategie op aangepast. En we hebben ervoor gekozen om het pakhuis gecontroleerd uit te laten branden. Zodat dit onderdeel van de fabriek behouden bleef. Ook geen rookschade? Hier is wel rookschade. Zoals jullie zien, hier staat er een steiger in. De machines zijn zaterdag zijn we daarmee gestart met professionele schoonmaakbedrijven om dat schoon te maken. Die zijn allemaal geconserveerd en ook nu ingepakt. Nu staat er een steiger, of die wordt op dit moment opgebouwd om het plafond eruit te halen, zodat we ook boven het plafond goed kunnen reinigen en dan komt er ook een nieuw plafond in. Als we hier kijken, we hebben ook eigen medewerkers, wat Rob net aangaf, hebben ook laten opkomen volgens het normale schema. En die eigen medewerkers die hebben met name die professionele schoonmakers ook begeleid van waar kun je wel komen, waar niet. Heeft u enig idee hoeveel mensen hier dus nu extern lopen? Ik denk zeker 100 man. En we hebben ook een soort van intern uitzendbureautje opgezet. Waar wij aanmelden van deze werkzaamheden moeten er gebeuren. Zodat eigen mensen ook worden ingezet op klussen die prioriteit hebben. En ik vind het echt fantastisch om te zien dat iedereen de schouders eronder zet. En dat we samen een heel eind komen. Het is, iedereen stroopt de mouwen op en is hard aan het werk om zo snel mogelijk weer in productie te kunnen komen. Wat is dan de doelstelling voor het weer laten draaien van deze fabriek? Daar kan ik ook nog op dit moment niet een exacte datum aan koppelen. We zo snel mogelijk. En daar moeten we de prioriteiten, we moeten goed in kaart brengen van waar liggen bottlenecks. En daar zijn we nu op dit moment ook mee bezig. Een bijdrage wie dit van verslagjouwer Hajo Bootsma. Het stel uit Urk dat onhouden is waar de snellerij uit hotel Iselmar op Lemmer had vaker in Brutsen en goed stel. Doch blikken uit politieonderzoek naar de onhouding van de man en de vrouw. Ze hadden twee in Brutsen in verskate boten in de haven van stad aan het Haringvliet. En verder was ze verdacht van inbraken in een huis en een auto in die stad aan het Haringvliet. Op Lemmer naaiden ze naar de stellerij uit maar een auto die ze stellen hien. Doet ze onhouden waren hien ze twee imitatiewapens bij haar. De actie Nacht zonder dak van de Tjerken op het Ameland gaat snel net terug. De organisatie heet de Min Tarriedingsstiet. In de Nacht zonder dak nachtje jongeren in nacht in een celsmaken onderkomen van kartonnen dozen. Zowel de bedenkeren van de actie, de organisatie TEER, jongeren Sjen litten hoed zwalkjongeren in oren van de brand Libië. Maar het geldt dat de deelnemers op helje we de projecten van TEER voor zwalkjongeren sponsoren. In september worden nog Nacht zonder dak acties houden in Sint-Niek en Oensjerk. Ja, en Omroep Friesland, Simmer in Friesland is neer dat er geen gasten in de studio binnen. Muzikale gasten. Het binnen twee, maar ik denk dat je vooral de vrouw kennen. De zangeres, de jongeres Gerry Dantema. Welkom, waar is het mooie naam trouwens? Ja, dank je. Kees. Kees, heeft Kees ook nog een achternaam? Ja. Ja, hè? Ja, Van den Berg. Oh, dat wist ze zelf ook even net. Jawel, ik wist het wel, maar ik denk, had ik een microfoon, hè? Dus, ja, precies. Hey, nou, welkom bij Simmer in Friesland. Je hebt toch een paar noemers. Ja. Ik vraag dat ik eventjes al noemers van jezelf. Skreun, maar ben je er? Nee, nog net. Nee, ik wil na de simvakantie er wel mee bezig, ja. Oké, wat heeft nou voor u gekleerd in? Ik doe nou een nummer van de Kensington Streets. Oh, dat is een hele mooie. Is echt heel populair, nevens mij, hè? Ja, op dit even in een oren akoestisch jasje. Oké, nou, wij zijn benieuwd. Gerry Dantema mij Streets van Kensington live hier in Simmer in Friesland.
So whenever they'll say that all we had is bound to fall, oh, together we'll stay. When you're getting away, you're getting away. Strange how everything seems to float in gray and drown in gold. Stay and everything's safe when we're pulling our way. We're pulling our own way down. I rise and guess where I will go. I'll rise and guess where I go. Where do we go when the streets are calling, calling, calling? How do we know when we each stop falling, falling, falling? Say that everything caves in on our way to grander goals. Wait, and everything's safe when we let it all in, let it all in. How we letting it rain, our own distress, our own mistakes. Wait till everything breaks when we're pulling our way, we're pulling our own way down. I'll rise and guess where I will go. I'll rise and guess where I go. Where do we go when the streets are calling, calling, calling? How do we know when we each stop falling, falling, falling? Where do we go when the streets are calling, calling, calling? How do we know when we each stop falling, falling, falling? I rise and guess where I will go. I rise and guess where I will. I rise and guess where I will go. I rise and guess where I will. Where do we go when the streets are calling, calling, calling? How do we know when we each stop falling, falling, falling? Where do we go when the streets are calling, calling, calling? How do we know when we each stop falling, falling, falling? Where do we go when the streets are calling, calling, calling? How do we know when we each stop falling, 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 falling? Oh, wat maakt dat geweldig wees. Had je zo'n stem hebben. Zo'n talent. Ik heb piekenvel ervan. Prachtig. Dankjewel. Dit week Gerry Down to my mooi Streets van Kensington. En we zullen het aansnijden mooi hebben over een Ierlien. Want nevens mij, een Ierlien, toen begon alles. Ja. Door de audities van The Voice of Holland. Klopt, ja. Ja, Iris Kroes die tweette, je het ook nog even, zei ze van Saffel Ierlien. In augustus, toen begon alles voor mij. Nou, ik voor die. Ja. Nou, daar praten we aan meer over. Want zo bloot je hier. Denk erom, zo bloot je nog even een hoek. En misschien nog wel wat langer om nog wat oorversjes te jongen. De man die de hele midden al jaren en vooral zijn mooie stemgloed en de wijze waarop hij de zaken presenteert in de Hemrik, Remco de Vries. Dat is echt een geweldig talent. Dat is radiomooi, zien fotograferen en mensen interviewen. En waar is nou bij de microfoon? Ik heb een vertegenwoordiger van een bijzondere familie heb ik hier bij me. Een familie die een eigen soort met privé museum beheert. Vrouw van der Spoel. Want jouw man had eerjaren op de nijverheid op de Hemrik. Het is een oud zielfabriek waar we nou bij staan. Het er al je goed bij elkaar gebracht, motorisch goed. Ik zeg je steen een sammeling historisch ark motoren. En als je om het hoekje zegt, dan zeg ik het ook al steen. En Jim liet dit zijn nummer dan eens even aan het publiek zien. Ja. En ik had geluk dat jou even met mij gaan naar binnen. Oké, nou kom maar. Dan gaan wij even hier. Begin bij de scheepsmotoren. Zo, en dan komen we hier dus bij, wie is maar de zongen? Nou, dit is een Duitsmotor, een steende Duitsmotor, een lezende Duitsmotor en die had op een scootje staan. En als die dit tegenover heeft, dat is een lange arm zijn ze in Noord-Holland.
Maar die kan je dus, daar zit een schroef aan en die kan je, als de scootje net met zielen kon je die motor aanslaan en dan kon het toch varen. En ik zie hier een foto bij. Dat is mijn man. Die had mijn dochter maken toen er, vlak voordat er eigenlijk bijrekken is. En dit is buis in de garage. Dan had er nog een motorkoppen skammelt staan, die wil daar weer te maken gaan. Ja, want ik zit, wat je krijgt beschreven is een soort met schroevaars die nevens mij vroeger ik van boven naar beneden, van de bovenkant van het schip naar onderen te gaan. Ja. Zo, dan kon ze, als het net goed genoeg waaide, dan kon ze toch verder. Dan moesten ze stil zijn bij die stilboten. Ja, we zitten nou wat in een nautische sfeer en ik maar de schip meer. En ik zie hier een paar oren bootmotoren lezen. Ja, deze motor die had altijd, dat scootje had altijd bij Wijntrup in de Veertlijn. Bij de Peelbergen, daar leidt dat scootje. En daar komt die motor bij en die schroefwerk. En werkt het alleen nog, denk je? Nou weet ik het net meer, maar toen was altijd wel. Alles kon draaien en Safir hier met het wel. Ik heb even een stuk verder. Ik zie daar in een geweldige grote machine, maar het chattels erop. Dan Sjoen haar zei ze van, daar wordt een kromhout. Zeg ik even, ik sla even in hoor, hè? Ja, dit is een ABC, die komt uit België. En dit is een kromhout. En dat ben van die, Leo. Die ben gewoon skeesmotors die alleen onderin het schip. Maar ja, vuurkappen. Juist. Ja, die mag je eerst verwarmen en voordat je ze aanslingeren kan. Ja, maar het is een mooi stampend loer, toch? Ja. Ze maakt net zo vol lawaai, hè? Maar ik zeg al, je chattels en zo, dit is een best ingewikkelde. Ja, er al een bij. Ja, ik weet niet hoe dat werkt precies, ja? Heel simpel. Dit is een cilinder. En dat is de uitlaat. Het is dubbelwandig, want het wordt ooit water gekoeld. Omdat het onderin het schip leidt. Want het was in de brandrijtje. Dus daarom ligt het zaak eruit. Maar het is in wezen gewoon een uitlaat en een cilinder. En dit is één cilinder, zei jij zo? Ja, dus één cilinder. Dat leidt ongeveer een zogering sigaret aan de melkbussen. En dit is een kromhout en dat is een industrie. En we bij de Nederlandse motors. Door het net te vregen, maar ken je het lood van zijn motor Nightwan? Klinkt zo. Ja, boem, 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 boem. Meer, ja, hij is net. Maar het is wel een heel noffig lood. Een heel noffig lood, ja. Ja, je wordt er net knettergek vanaf. Die hele Lietse motorkes, dan ben ik krek van die Lietse hondjes, van die kefferkes. En dan ga je zo'n de motor ernaast en die zei boom, boom, boom. En dan jij niks meer. Er is natuurlijk nog volle meer te zien, maar we zijn nog net uitpraten. Dit is nog maar krek het begin. Ik stel voor, want ik zeg in de viertel zeg ik oude trekkers tegen. Ja. En dat we de oude trekkers aansneven doorgaan, want we moeten wat oorhouden. De uitsturing is nog wel even dwaande. En dan kunnen we het daar nou even gaan over het oude landbouwark. Want ik zeg hier wat greenjes. Een Duits zeg ik en een Guldner. Guldner. Nou ja, daarover aansneven meer over de Duits en de Guldner hier in een oud zilverfabriekje bij de Hemrik. Na PC Café is direct het Vierliep Café. Montioen, de dag van het Fries kampioenschap. Van 6 tot 8 uur jongens, rechtstreeks vanuit de boppenseel van Café de Treiensprong in Weensum. Vierliep Café, maar onder de stamtafel jeppers, oud-jeppers, bestuurders en orenleervallers. Sterke verhalen en pittige pateren. Wees welkom in de Treiensprong of stem morgen om 6 uur jongens op Vierliep Café. Ja, Vierlab Café. Dat is weer zo'n prachtig café wat we hebben. We zijn de hele middag hier nog maar Simmer in Friesland erbij. En ik zeg even, even mij gaan we nooit wetter of draaien we een plaat. Ik ben eventjes we gaan nooit naast. Oh, dat is ik zo. We hebben nog 1 minuut en 15 seconden. En dan kan ik vertellen wat we dus nog door het programma. Gerry Dantema, die is hier te jaren met Kees. Ze krijgt aan het bijkomen van een mooie uitviering van Kensington. Zit op het bankje en speel nog treien, noem eens, hoop ik. Ja, treien die afsprutsen, maar we door een 4 in totaal. Hè. Dat komt wel goed. Dus blijf daarbij. Verder praten we nu over het IFK's scootjesiel. Ja, we doen ook nog een street, Tiet en ik. De Simmer-single, ik heb hier nu uitgezocht, die het van nou is. Net zo'n Arnien, maar die ziet van nou. Dan moet je sms'en en dan kun je kiezen wat je wil. En dan heb ik nog een beetje streetje. Ja, er is dus nog van alles te beleven. Remco de Vries, die is nog in de Hemrik. Praat er oer. Ja, hoe kunt ik hoors skippen en scootjes. Dus blijf erbij voor mooi en laatste of oorloeren nog Simmer in Friesland.
Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de pensioendealers Hilkema en Haima. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolvergeer en bespaar je een soort geld. Een groot pak van onze enorme collecties binnen Allprijs, maar kwartings die te opbrengen kunnen, op maar liefst 68%. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Ja, dan altijd op de tennissen. Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Oh, Jo gaat de klus binnen zetten, Jern. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd, inboeten post en Jerveer. Werktijd, geen rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een gewoon bureau. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze tiegezinnige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo heel wel aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een andere kleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strekbedacht. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritten of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Sjug op recycle.nl/Leeuwarden. Joride al 14 een eigo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strekbedacht. Wiersma Tenten en Partyverrier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Check op wiersmatenten.nl. Het roze van de wien. Varren, maar een broes van de kop. Van scootievaartochten en orensiegel en groepsevenementen van hier al meer dagen. Recreatiepark, wetensport en partycentrum De Kuilart in Koudem. Ek voor relatiebeheer, personeels- en familiefeesten. De Kuilart, dat alles mogelijk is. Meer informatie? groepsevenementen.com. Ontjen op De Kuilart in Koudem. Bakboord! Voor een pensioen van Haima en Hilkema. Omroep Friesland. Het is Jelve Vieven. Nijs uit Binnen- en Boetenlo. Goedemiddag. Paus Franciscus roept de internationale gemeenschap op om in te grijpen in Irak. Daar zijn veel christenen op de vlucht voor de moslimterreurgroep ISIS. De paus wil dat de christenen worden beschermd en dat ze zo snel mogelijk de hulp krijgen die ze nodig hebben. De strijders van ISIS hebben de afgelopen dagen opnieuw een aantal plaatsen in het noorden van Irak ingenomen. En er wordt vanuit de westerse wereld niet opgetreden tegen ISIS, zegt correspondent Sander van Hoorn. Als je kijkt wie er nu strijdt tegen ISIS, dat is bijvoorbeeld het Syrische regeringsleger van Bashar al-Assad, die we in het Westen graag weg willen hebben. Dat is het Iraakse regeringsleger van premier al-Maliki, die we eigenlijk ook niet zo zien zitten. Als westerse landen zouden strijden tegen ISIS, betekent dat automatisch meevechten met Assad of Maliki. En dat wil niemand. Ondertussen zijn er zo'n 200.000 inwoners uit het gebied gevlucht. In Tsjechië is het lichaam gevonden van een vermiste vrouw uit Rijnsaterwoude.